aan zijn nij deze wedstrijd inhellen. Ja, jeder deze week goed bij op een sletten, maar waard het onderbrutsen, het waar. Ik maak excessen, het waar is nog een stuk beter als doe. Ik denk zelfs dat ik de lucht nog net zo blauw zien ha als nou deze week. Of het is in elk geval zo lang dat ik het gewoon vergeten ben. We zullen jullie dus bij de lemmer, daar in op de lemmer. En nou ja, dat betekent dat er weer hele oren dingen, ik zie me wat zachter zetten hier, dat er weer hele oren dingen gebeuren kunnen hier op het wetter. Voor u in de stream en op televisie krijg je het commentaar van Ilke Dijkstra. En door hast een speciale gast, Ilke. Ja, hij is van de week al eens even vaker geweest dan bij de SKS. Maar Douwe Visser, welkom. Mooi, dat is de best. En ja, hij vervangt Simone even, want die gaat trouwen. Nee! Nee, hè. Ze is trouwambtenaar, dus ze moest hij trouwen. Oh, heel duidelijk. Nee, gelukkig. Ik denk al. En dan ben wie net bij dat feestje. Dat doet ze wel Chris. Nee, gelukkig. Ze maakt in trouwen. Wie ben juist het Scootjesiel 2009 een televisieprogramma ophouden met een tussenstand die nog net helemaal wist wie het door de protesten. Onder andere een protest van het dorp Jestemaart in de Grietse Obers. Wat is daar uitkwam juist de joen nog? Ja, nou, het is nog het over en weer. En ik, de umpire die hier dat zien en bepaald dingen constateert. Ja, zowel Jester maar als de Grietse Obers, die lezen er beide uit. Maar het maximale aantal punten. Ja, dat is heel sneu. Maar wat ik nog heel sneu weer, dat is een regel overtreden bij die oren 2. Ja, kan gebeuren, dat is net goed. Maar een flaterke bij Walter de Vries onboord, die hier een fok waar geen goede stempel in ziet. Of het noemer correspondeerde net met de turen die hij opjoen had. Je moet al die turen worden jitten. Ze moeten al hier aan iedere skip mooi correct zo volle kanten meters had. Daar ben die hele zeilformules voor. En ja, dan worden die turen opjitten en dan komt er een nummer in en een stempel van IFK's. En ja, dit nummer weer nergens te vinden. En die kregen dus ik 4 strafpunten bij. Ja, dat is echt heel sneu. Ik ga hem juist nog een tiert na uw uitsturing nog een tiert met hem zitten te praten. Het gaat om één cijferke. Ik wil er van aanwijzen, maar de 4 moesten 6 wezen of de 6 moesten 4 wezen. En dat is toen hij de Fok Trojoen had, mij het noemer, al verkeerd bij de IFK's binnenkwam. En als ik het goed begrepen heb, hij vertelde me dat er papieren binnen van de IFK's, waarbij de organisatie van Jertiets, met Typex het noemerke nog verloren had. Hij had dat ik al een keer als bewijs inzinnen, maar het mocht dus net baten. Hier krijgt hij 4 punten en dat is wel echt heel schande, want hij staat zo heeg in het klassement, Ilke. Wat is daar nog om verloren? Nou ja, hij stiert nog wel. Hij wist toen gedeeld tweede, maar ja, daar stiert nou op het derde plak. Maar het is een heel oud tuur. Het is nog in het tijd dat Siep Banstra wedstrijdleider wie en die turen keurde. Dus ken nooit geen hoe hard het ding is. En hij is vermakken tot een lietsere fok. Je kan je voorstellen, als die grutter is, dan heb je er voordeel van. Maar je had er nou ook geen voordeel van. Dus ja, dan is het de letter of de geest van de wet. Ja, dat is wel heel zonde. Ja. Dat laatste wist ik niet, dat het zelfs nog lietser weer. Maar dan heb je er geen enkel voordeel van. Dan wil je alleen maar een oude straf op een administratieve fout eigenlijk. Ja, maar ja, daar is de laatste jaren wel heel strikt in worden. Ja, en mooi 64 scootjes. Maak je misschien dat ik wel doen. Maar ja, dat is voor de druiven binnen Soer voor Walter de Vries. En hij staat nu dus nog op een derde plak in dat klassement. Dus er kan nog van alles gebeuren vanzelfs. Ja, wat voor waaromstandigheden hebben jullie het en wat betekent dat voor de wedstrijd? Nou, Douwe heb je heel vaak zield. En dan heb je krijgt een boeten zien. Ja, ik kreeg even naar de baan, jongen. En hoe discussies door de baan gaan. En nou, vooral in de wind is vrij zuidelijk. Dat is voor deze baan lastiger, want dan laat die dwarshoring erbij, de lemster erbij. En dan is het cruiseraak vrij kort. En dan vooral uit het eerste cruiseraak naar de start, dan zitten die schepen heel dicht bij elkaar. Ja, dan moet je eigenlijk per definitie op bakboord bij die boei komen. Maar ja, dat kan je niet alle keer. Dus degene die op bakboord bij die boei komen kennen, ja, dat ben meestal de gelukkigen. En op stuurboord moet je wel heel hard rennen uit de start waar je op stuurboord langs kennen voor die bakboord ontstormen in de schip. Dus het wordt echt een hele spannende start plus eerste cruiseraak. Eigenlijk is de start eigenlijk pas rond als je de eerste tonnenhand hebt. En dan kan je precies hoe effectief je start geweest is. En hoe je positie in het veld wordt de rest van de wedstrijd. En Douwe, kun je dan ook al zeggen welke scootjes hier dan heel geschikt voor dit wetter binnen? In combinatie met het waar en misschien deze baan? Nou, de golfjes ben nog vrij
plat, omdat de wind vrij zuidelijk is. Dus het maakt het voor geen enkel schip wat dat betreft net al te veel invloed. Zo de wind een beetje westelijker wijzen, dan binnen wat zwaardere schepen in het voordeel. Omdat die minder last hebben van die golven. Die zetten beter terug hun gewicht. Maar nu is de wind vrij zuidelijk, dus de golfjes zijn vergelijkbaar met een willekeurige mar in Friesland. Dus het is nou niet echt aan orde, denk ik. Ja, dat is voor iedereen wel even op het ogenblik. En ik Dus denk, kunnen alle kanten uit. ik denk dat voor de. Ja, het is, omdat het kort is wenden en draaien en keren. Is denk ik wel heel belangrijk. Dus als je dat goed doet, dan daar zit de meeste winst te hel in, denk ik. De afstanden zijn te kort om op snelheid skippen voorbij te varen. Het zit vooral in tactische keuzes en de handelingen. Hoe ging het door de wind en wij gingen door de wind. Ondertussen wachten we hier nog enkele minuten voor de start. Zullen we hier even om u zinnen, Jester maar broers die voor u uit en hier de winnaar van de Aroende Dagen, Ulbe Zwaga. Ben ik heel benieuwd trouwens wat hier op dit wetter dwangjet en wat dat dan uiteindelijk al weer voor de klassementen dwangjet. Volgens mij kan er nog best een heel soort gebeuren, Ilke. Wat is die visie daarop? Ja, het klassement loopt nog heel naar liep. Maar ja, we hebben toch 3 wedstrijden te gaan. Dus ja, dan ben er nog een heel soort punten te vergarren. Dus het loopt nog volledig hier op Ingen en Missedij. Want er ben ik een heel soort, die heb ik al aardig... oorloek al aardig heeg. Dus ja, het is, dat begint op een stuit ik mooi te tellen. Hè, welke je minste wedstrijd mooie van nou oorloeken. Die telt er net mooi voor de uitslag. Ja, maar er is al geen iemand die meer reserve daarin had. Dus ja, iedere wedstrijd die nou mis is, die telt heel goed aan. En nota, die staan ze nog wel bij de klassementen en de uitslagen van de orenklassen. Maar ja, als je naar de B-Big Leagues, de Pieter Jelle-Stulker, die alleen nog maar eentjes zielt, daar is eigenlijk helemaal niks meer spannend. Dan kunnen we het al wel blijd wezen met de Grutte A op dit stuit. Want de spanning zit er nog goed in. Dat is wel lekker. Ja, dat is hartstikke mooi. Want ja, Pieter Jelles, als je maar een oortrek van 0,9 hebt, ja, dat is natuurlijk belachelijk eens. Hè. Dus, maar ja, dat jouwt de kracht hoor. En het is maar mooi dat hij zo snel mogelijk eruit is. Want dan ken je zich meer de snellere jongens. Maar ja, dit loopt nog volledig hier. We hebben van alles mooi maken deze week. Dus wij hopen hier op 2 wedstrijden mooi vuurwerk. Dan meidje we eens op voor de start van de Grutte A. En dan wens ik je thuis een heel soort willen. Dit is een beetje bij de Grutte A hier op de Lemmer. Ontazen. Dan mis je de start, want die is over 10 seconden. Ja, welkom. Ik begin maar gelijk met de start van de Grutte A's. Want wij komen er wat letter in. Maar ze binnen los. En het lijkt dat er een goede start is. Welkom al hier bij de livestream en op televisie bij de Scootjesielen in Lemmer. Mijn naam is Ilke Dijkstra. Naast mij zit Douwe Visser. Douwe, welkom.
Welkom, ja. Hey, begin maar gelijk was just. Want ze binnen los. Ja, het wordt er even hastig invallen. Nou, we zeggen dat de Zeker Heerschap helemaal aan de benedenkant van de start zit. En ik zeg toch, ik krijg Ulbe zwaar, maar de Waaksdom helemaal bovenin zitten. Het is een algehele valse start, Jurk. We hebben gelukkig, we voelden wat let in. Nou, dat is mooi dat ze dan al hier wat te snel binnen. Want we sjurren de eerste vervangingswimpel. En dat betekent, en dat sjurren we nou ook scootjes, dat ze al hier weer om kennen. Nou, dan kunnen wij even rustig. We kwamen er maar een heel soort adrenaline in. En dat is ik mooi, want het wordt spannend in de grote A-klasse. De scootjes staan heel dicht bij elkaar, zoals we niet zo melden. Er binnen alles loopt nog hier. De kampioen is nog lang net bekend. En ja, Douwe, wat de baan. Ja, het is een lastige baan, denk ik, voor de Silas. Hij is dwars door erbij, de windje wat. Er zit heel weinig lengte in. En de skippen die ben ontzettend om elkaar wegen. Dus ja, ze komen straks pingbank, straks alle tegelijk bij die bovenboei. Dus het is maar correct, hoe kom je eruit? We zeggen nou in deze stad dat de Waaksdom helemaal bovenin ziet. Dus die probeerde al te anticiperen op dat probleem. Straks als de eerste fut te draaien en hoe bak we bij de boei komen te kennen. Dus ja, ik denk dat ik wel een beetje het trucje werd. Hoe heeg mogelijk, zo heeg mogelijk uit de stad waar komen. Nou, bij de Eeltje 2 maakten ze van de gelegenheid gebruik om toch een orenvak op te zetten. Daar komen ze wat let achter, denk ik, van ja, dan is de wind toch hudder of minder hud dan ze denken. Dat we weten net welke keuze van vak ze maken. Maar die besluiten om een orenvakker voor te zetten. En ik heb de baan noemen treien, nevens mij op het boeitje jongen. En dat betekent dat we een songlas hebben. Oké. Dat is haast bijzonder. Hè? Meestal is het op een L-baan. Ja. Maar goed. Nou zie hem duidelijk. Het is een Olympische baan. Ik zie hem mooi dat we even een goed beeld gaan. Het is toch een Olympische baan. Even een lieds verzin. En de Olympische baan, en dan geven we gelijk de startprocedure alweer begin. Dat is 6 minuten, denk ik nou. Ik moet even mijn papieren erbij pakken. En er is zelfs nog een boppen in de mars. Dan is er wat onderhaan. En bij waar is dat? Is dat dan bij de Ilkje? Dat lijkt het wel dat de val omheen sketten is. Dat zou de fokkerval, dat ik de reden wie dat die fokker al laai. En dat zou wel heel sneu wezen. Hè? Ja, dan een hele slechte voorbereiding van de stad. Als ze het al op dit kleed krijgen. Maar dan kan je in ieder geval geen goed positie meer kiezen. De Wilde Wietse. Het is bij de Wilde Wietse. Ach, geen. Daar is pech. En dat is onze klassementsleider ontnota. Jongen, dat is toch heel spietig geweest. En dat liep het wel de klauwval. Ik hetzelfde grapje waar wie het Huzum door hier op. En hij had bijna ervaring mee, maar die stiert er nou ook bij die klauw. Ja, die zie ik op Huzum, ja. Dus die weet hoe het oplost worden. Ja. Ja, dit is heel vervelend heel in dit gedeelte van de stad. En ik ken hem, ja. Meestal ken ik niet op een wasje, dus je moet gewoon, het procedure gaat gewoon terug. Dus je bent gewoon te let eigenlijk dan. Dat is heel jammer. Het lijkt dat ze hem alweer nou omheen draaien. Maar ja, die anticiperen nou op een goede startpositie, dat is dan heel lastig. Hè? Dan maak je al een heel soort gelok aan. Ja, dan moet je gewoon geluk hebben dat er ergens toevallig een gatje valt waar je nog komen kennen. Maar dan kan je dat zelf niet meer uitdwingen. Want hoeveel minuten voor de start ben je al bezig om je positie te... Nou... Ik houd altijd aan dat 20 minuten voor het echte startschot moet je continu bezig zijn met wat uit de wien ten opzichte van de lijn. En dan moet je concentreren op de gang van zaken die in het startmoment zich afspelen zullen. Ja, het is nog maar de vraag dat ze hem op die weer omheen krijgen. Maar... En dan is het altijd de vraag, is dat gewoon... een harpje net goed vers draait en dat stomme giet. Oh, ja, hier is de razende reporter van het wetter. Kom maar in, de nokkenval weer afval. Ja, nee, de nok, net de klauw. De nokkenval, ja. Dus we zeggen dus dat zo'n oren naar boven mast om de boel er weer op peil. Er wordt nog heel wat fanatiek roepen, want dat zeil maat omheen. En we zien even wat er gebeurt.
Hij bloot ergens op jekje nou, lijkt het. En er wordt heel wat onder de lier draait om hem weer omheen te krijgen. Geert dat slagje. En ze zielen weer. Stiert er misschien dan niet helemaal goed op, maar ze kunnen nou in ieder geval zich richting de startlijn bewegen. En dan kunnen ze dan tijdens die paar minuten nog een beetje bijtrimmen. Ik ben benieuwd hoe ze er nou uitkomen. Hier. Of ze nog wat uit te dwingen hebben. Ja. Nog een minuut voor de start. Ja, en dan had ze er heel snel bij wezen. Maar in elk geval had ze weer gong. En dat zou toch heel spietig wezen dat je het hierop verliest, hè? Ja, hij liep er bij de onderste boei te zitten. En ik weet niet dat er nog een stuurbord 4 nog komen om erin te zien. Maar nou, er zijn nog meer die draaien, Matte. Dus die ben ik vrij let. Ja. Ja, daar is hem nou. Nou, hij maakt je het nog een stuurbord. Ja. Want hij kent hem denk ik nog net om. Nee. Dus hij maakt nog een eindje terug. En dit wordt ik weer een hele... Nee, daar is hij pas. Hij laat nou nog een stuurbord. Ja. Dus... Nee, ze bent in ieder geval te let. Ja. Dit is heel spietig. Walter de Vries die draait als onderste. Niet te lezen. Dus die denkt dat hij onder de boei in combinatie met de win bij de Zeedik, bij de Polderdiek, het Geunzes te lijn. En nog 4 seconden en dan de tweede start hier Joet op Lemmer. En wij jaren nou eerst geen berichten en zorgen geen beweging op het startschip. En het lijkt dat ze nou al hier goed voort binnen. Dan zit er een hele grote klute er bovenin. Onderin Jere Walter de Vries die heel mooi voortkomt. Ja, en daar zeker Heerskop, hè. Helemaal de wedstrijd nog net in zo'n bakboord. Die beziekt het misschien mooi een vrije slag of stuurboord douwen wat zo wie ziet wezen. Ja, hij met hem, had hem nou die tonnen berennen kende bij het startschip. Dan moet er nou sowieso moest sturen op het helemaal terug in letten. Dan de straks de bovenste. Maar zelfs dat is de vraag. Als er die hele kennen, had er nou een bakboord erachterom, moet dat zo heel erg jammer wijzen. Want dan begint ze echt in de eerste positie. En we zeggen Dirk, Tom Brundel die nog maar correct de tonnen helikoen. Ulbezwaar ik een minder start, maar gelijk ik al hoe stuurboord achter alles deel. Die zullen we daar rechts achterin beeld, maar de zet. Die maat ik al een heel soort scootjes voorletten. De Lonneke is heel boppen in starten. Die had vrije wien om straks voor te klappen. Want daar hier stort al horen, bakboord op die bovenste tonnen komen douwen. Ja, je moet zo gauw mogelijk mee als je naar in de curbeslag te komen, zodat je de bakboord als laatste houden. En de Walter de Vries die zit hier op zich helemaal niet onaardig, maar hij heeft straks, als er net draait wordt, terug de schepen boven hem, dan wordt er dwongen om die slag helemaal uit te maken en dan komt de stuurbord op die tonnen en dan heeft hij helemaal geen manoeuvreren om te meer. Dus het wordt echt zaak. Zwarte Wie, die doet het heel verstandig, denk ik. Die schiet net goed in de start en die neemt zijn verlies. En die pakt toch de goede slag die er dan komt. De enige mogelijkheid die er dan nog is om het goed te doen. Trekken ze hulpen. Ja. Direct besturen wordt voort. Dan komt in ieder geval op bakboord weer op. En op dit moment zorgen we dat Sikke Heerskop het tuig weer naar beneden had. Dat gaat bovenin toch net goed. Iemand wat dat onbelangrijk eigenlijk gewoon weer helemaal opnieuw beginnen. Die leidt er nou nog voor de startlijnen. En shut de hele vloot losgaan, wils hij de boel net op de rit had. En we hadden Jeroen de nummer 1 in het totaalklassement. Dus ja, dan wil je deze punten net verliezen vanzelfs. Net dat er... ja, er kan nog van alles gebeuren, Sanet. Maar de boel is hier net goed. Ja, het is ook de vraag waar die de line weg staat. Dat? Ja, hij laat al aan de baan zitten. Want ja, ik binnen 10 minuten of 9 minuten is het leuk met je starten wezen. Maar het lijkt erop dat ze de moed opjouwen. Maar... Zou de houding in de zin aan boord hij zijn besluit om dit mooi te doen. Ja. Nou, dat is dan heel sneu voor Sikke Heerskop. En dan gaan wij maar even in de wedstrijd, want het wordt straks spannend bij de bovenste tonnen. We zeggen dat de Jester Marsen krijgt heel mooi voor het wier. En dat ik de Ilkje 2, en die horen ik even goed in de gaten, want die stiert ik heel mooi in het klassement. Ja, en we zeggen krijgt dat iedereen nou een stuurbord leidt. Dus iedereen heeft zich gauw mogelijk de kans te baten om direct de stuurbeslag in te gaan. Want iedereen ziet het gevaar van die bovenboei wel aankomen.
Een mooie windkracht 4, maar denk ik wel zo nou dan is een uurtje 5. Ja. Ik ken de bovenboei al een beetje zien hier links van Bakboord van Jestermaar. Dus we kennen niet de afstand die Jestermaar nou nog aan lezen met om op leelijn te komen. Maar het lijkt het zo dat hij heel goed ervoor leidt. En dat hij, dus ik geloof, zo ik logisch wees in FC staat, want dan leidt ik al vrij voorlijk. De Jestermaar leidt Boppe Elsenien. En ken Jerk aardig heger hè, dan de rest. Ja, ze stiet er blijkbaar heel goed op voor deze dag met deze wien. En, ze kunnen echt heen varen. Of de wien laat je gewoon bij die bij de polder die een beetje geusteren. Marijn Alstoorn. Kampioen van Twaaien. Die won je toen ik zien de laatste wedstrijden. Ja, dit is wel een beetje een thuiswedstrijd. Hè? Ja. En deze man die beschouwt Ziel als de academische sport. Dus misschien heeft ze hier de baan wel heel goed in de hollen. En ja, Tom Brundel, ik nog net zien hier. Nee, hij komt correct nog een keer hoe Bakboord weer omheen. En nou komt het toch weer heel uit. En dan komt het toch heel dicht bij die ton over stuurboord. Je ziet ze pas wat iets schieten van het schip. Welke weet ik niet, maar ik zeg hem hoe Bakboord gaan. Ik denk al, dat is net een slag uit Weelde. En ja, hier zorgen we de bovenste tonnen. Werk dat rubberboord erbij leidt. En daar komt de hele vloot leidt nou hoe stuurboord. Er is nog geen iemand die op de ton aangaat. Maar daar rechts in beeld is het eeltje 2 die ik boppen de hele vloot zit vrije wien had. Maar dat geldt ik voor de KL die daar Marijn Alstoorn had ik van je lijst op staat. Daar ben de eerste die door de wien draaien. Die hebben bezield. Dat is dat is de jonge Jasper die knipt boppende uit een thuis uit. Ja. Ja. En die valt helemaal al daar terug. Krijgt even minder wien. Ja. Ja, nou moet u natuurlijk oppassen dat Marijn voor de kop draait. Ja. Ja, die heeft nog genoeg rond op het draaien. Ja, van Jerut is het mooier hè, dat hij afstand grut is. Ja. En het is Ulbezwaren, volgens mij, die daar al op Bakboord omkomt. Maar ja, wist ik al wat de betie draait. Ja. Dat zullen we zo weten. Of ja, het is hier bij die bovenste ton. Hè, er zitten wat van die bosjes op het dik. Wat voor invloed had dat? Nou, meestal is het zo dat er op het lijst dat stukje op Bakboord dan een beetje rommer wordt. Ja. Dan, dus de gok Ulbe waarschijnlijk ook een beetje op. Daarom had de boeien heel strak aanschild natuurlijk. Want in het eerste cruiser dat kerst net te volle meters voor, ja, voor die zekerheid. Dat is toch een beetje gokken. Daar hebben we de bosjes. Ja. En het is de Ilkje 2 die nou de Bakboordslaging geeft en voor de KL draait. En als die de tonnen onkent, dan komt die er prachtig uit. Ja. Maar Marcin Biden, hij had vrije wien, dus hij is op die draait. Nou, het is ook voor de KL mooi wijze, want hij reeks dat nota wie niet echt die bij hun jet. Dit gaat helemaal goed. Ja. Voor ja, Jeroen de Vos, de nummer 2 in het klassement. En ja, pikant detail, zien grote concurrent leidt onder de wal op dit stuit. Ja. Ja, hij kan ook een klapje uitdelen als er dit ongeveer in stand houden kan. Deze skip die krijgt nou wel heel erg moeilijk. En shut daaronder eens even. Ja, die komen al je te liggen bij de ton uit, denk ik. Hè? De Zet en de jonge Jasper, daar moet er wel een hele skift in komen. Ja, zet de volle lijst van de skip die boven lezen. Ja. Dus al komt erom, dan bloedt er weinig hoer. Ja, jonge Jasper als strijden om de tonnen. De Utentus in de set. Ja, en het is weer de Utentus die mooi. Ja, we nemen maar de boeienkoning zo langzamerhand. Want Noten had er hem heel vaak hellen. En de zet die maakt rond te aan. Maar ja, die zit het Chimmacaroon. Die zit het Chimmacaroon. Ja, en maar ik zit er nog net. Ja, nou, zeg ze maar. Ik had nog net jongen. De umpire zit er ook bij. Misschien zit Afke er bovenop. Nou, we zeggen dat de Utentus in elk geval de tonnen correct bezield had. Maar wat zit hier? Ja, ze zitten echt Chimmacaroon. Ze bent Chimmacaroon langs de tonnen gaan. Ik zit even te wachten dat er nog ergens een protest uitkomt. Ik had de umpire exerceer nog niks uitwezen, jongen. Ja. We zeggen heel even hier dat er nog een vlag aan te pas komt. Het lijkt het voor eerst rustig hier verder.
Ja, en dat de skippers geen vlagen onderling naar elkaar tonen, dan zei de Empire daar verder ik niks van. Hè. Dat komt pas zo in reactie op. Ja, hij maait er niks voor ze dan. Hè. Hij maait alleen nog maar uit de protesten binnen van de skippers zien oordeel Jan. Net uit eigen initiatief. Of hij met Sjoen had dat ze de tonnen rijdt. Dan maait het wel wel. Ja. Nou, dat had blijkbaar net geconstateerd. Nee. Ik ben juist er een mooi geweest. Dan heb ik even een lesje hand. En dat weer heel Wie dat nog neder? Nou ja, het is wel heel mooi om te zien hoe als wij een scootjesfielen zeker 3 op een rij, dan zitten we naar het spul te zien en hij zit naar de regels te zien. Die zitten op een hele andere manier naar de wedstrijd. Dat is wel heel mooi te maken. Maar de Ulbeswagen joeg wel een heel iets beetje romto aan de Utentus. Want die hier, alle voorrang hè, op, bij de ton, die mooi loeven tot rocht in de wien. Hè? Ja, als Florian Utentus de tonnen rekken hier, dan hielden dat en dan hield de Empire optreden met, dan hielden dat protest aan kennen aan de Waagsdom. Maar gelukkig voor de Waagsdom wie dat net het geval. Hij is er omheen gekomen zonder de tonnen te rijden. Vind ik op zich al heel knap trouwens. Maar het weer heel kiele. Hij doet het zo vaak dat hij begint het echt goed te kennen. Zeg maar. Ja. Dat, ja, elk nadeel heeft zijn voordeel. Ja. En nou hij is het saai in de middenskik, dus dat is ik beter en leuker voor de wedstrijd. Zeker. Maar het is een groot risico. Hè. Florian die heeft doet het wel vaker en soms wint het dan een heleboel. Maar van hier is het een keer goed oude rond. Vorige keer is het een keer heel verkeerd oude rond. En dan krijg je er een hele grote tikken om eerder, maar dan moet je weer opnieuw beginnen. Dat tikt om. Eerder wedstrijd voort. Ja. Nou, voor de meesten die wat later inschakelen binnen, het grote nieuws is dat de klassementsleider zeker Heerschap, die had malheur. En voor eerst, zoals wij zeggen, leidt hij maar de Turendel. En is net ontwedstrijd zielen. Ja, dan mag je altijd zien naar de minste wedstrijd. Hè? Want nou je het dan komt de maai zijn oorlook van. Nou, als die minste wedstrijd op nota wie is zo'n punten. Maar ja, deze zullen je het grif oorloken. Dat, ja. En ja, wat wij trok rijden is dat de gaffel stikken is bij zeker Heerskop. Maar ja, het is ook nog een tweede wedstrijd. En dan zou het helemaal die in wezen. Maar hij beziekert het gewoon de gaffel voor elkaar te krijgen om straks vanmiddag, als die tweede wedstrijd trok je, want dat is, daar hebben we nog geen bevestiging van krijgen. Dat zit wel in de planning. We straks op de finish, als er nog een vlagen onder de finishvlagen hingen, dan weten we dat er nog een tweede wedstrijd komt. En, maar nou voor eerst Lemmer 1. En dat wordt vanmiddag Lemmer 2. Dan hebben we morgen Lemmer 3. Dus, maar dit is dus vanmiddag dus de inhaalwedstrijd van Sleert die net trok je. Deeltje 2. Ik een oud kampioen. Jeroen de Vos. Al jaren in de IFK's ontzielen. Zieltje prachtig op een eerste plak. Ja, heel bijzonder om mooi te maken. En eigenlijk dat je, Jeroen die zielt inderdaad al hier in mei. En het ging hier gaat er om het kampioenschap. En door hier ben je blij dat het niet degradeert. Ja, maar dat jij het eigenlijk niet bij Saskep en bij die ervaring die de meesten hebben. En nou, dus het vertierde prachtig. Maar Jeroen de Vos die had de vaast natuurlijk nooit al die jaren maar dezelfde bemanning. En hij had nou ik eens weer, nou, wat dat had er de laatste 4 jaar al weer een hele nieuwe ploeg. Door had dat vast ik al een paar keer mooi maken. Hoe is dat om weer vanaf begin helemaal een nieuwe ploeg en zelf hij die ervaring. Hoe werkt dat? Ja, dat is best wel lastig. Hij heeft een heel nieuw team, of heel nieuw team, maar een groot gedeelte van het team van Nijtwerd. Nou, dan moet je echt al weer 2-3 je maar varen. Wel alles weer, en dan moet je ook nog een hoop trainen kennen om alles weer in optimaat te krijgen. Zeker in een periode dat je geregeld maakt om de prijzen zielen. En dat is dan toch je doel om daar weer te komen. En ja, dat is maar wat draaien naar je meisken. Zeker als het op cruciale plakken gebeurt bij de scoort en bij de varken, dan heb je best wel met hele gevoelige plakken. Maar jouwt dat weer naar je energie of kost het heel soort energie? Het levert ik energie op en naar je inzicht. Hè? Want naar je mensen die heb ik naar je ideeën en die zorgen op een andere manier naar wat je altijd op een bepaalde manier dient hebben. Dan komen er naar je mensen die stellen vragen. En dan zul je zelf weer op naar je eigen manier van denken en handeling. Dus soms levert het ik een heleboel op. Het is lang niet altijd verlies, maar het fret altijd wel een beetje tijd en energie.
En soms weet je er beter van op termijn. Maar direct, dat is haast onmogelijk om dat altijd direct te verwezenlijken. De Wielse, de Ilkje 2 en Marijn Olshoorn. Maar de Emanuel en Vrouwtje Ozinga als eerste gijpt haar. En onderwijs binnen naar boeiterijen. En daar wijken ze dan weer het kruisrak in. Die zullen we er verderop lezen. Nou, dat zullen we wel even voor z'n vol als het nog oplevert. Maar de eerste boeironding even bij de bopperste tonnen. Trojan, dat wie op de eerste plakje dus Jeroen de Vos als het Trojan, Marijn Olsthoorn, 2 Vrouwtje Ozinga, Fjouwer Florian Zwart, ik weer mooi erbij, Ulbezwagers 4, wie zeggen we, te jaren om de tonnen heen te draaien. En de debutant Arjen de Jong, ja, verleer juist er een protest, maar doet het toch heel aardig in die grote A-klasse. Die zit op een 6e plak, op een zonde plak de andere debutant Gerrit Huisman. 8 Walter de Vries, Jochen Gele Tade met Sinjen Jilles Bandstra. Alve Wietse Heerschop, 12 Tom Brundel, 13 Ron Sieperda en 14 Jaap Hofstee en 15 Klaas Cuperus. En dan is het zwarte wief, ja, die stond er ik nog mooi voor in het kampioenschap. Die met ik nog een heel lang in heli. En hoe gaat het hier al hier bij de onderste ton? Het lijkt je dat ze elkaar aardig rond te jouwen. Ja, het valt mooi. De Waagsdom zit vrij kort achter de... De Waagsdom had dan toch wel aardig wat verlen. En dan is dan toch de Grietje Obers en Gerrit Huisman tussenkropen. Want die zie het boord aan boord. Ze krijgt maar de Uten thuis. Ja, ze loopt wel heel erg stil bij die boei. Hè? Ja. Ik ben er toch een perel heen daar zeker. Dat hebben wij net echt jongen. Maar het gaat allemaal gekregen goed. Ja. En gisteren maar is ik net helemaal te plak om... Waarvan we eigenlijk toch dat er wel komen koeien jongens in startpositie. Maar... Ze beginnen een beetje voorzichtiger te zien nu het al hier. Ja. Van de week is het ze nou en allemaal gong bij de ton. Ja, er is wel lering getrokken, zat de Sjen. Ja. En dat had ik in zin. Nee. Als je de kwestie wil een hoop touwwijzigingen en een hoop risico rennen. En als dat mislukt, dan maak je die heel kwetsbaar. Want je bent afhankelijk van de interpretatie van je tegenstander en van de umpire in dit geval. En hoe hij die de situaties, jongen, je hebt het zelf niet meer in de hand. Dus het is heel. Je hebt vaak beter even 5 of 10 meter listen en dan boel je zelf baas hoe je eigen handeling en dan ben je net afhankelijk van. Want dit is dan een bezield rak, hè, zoals ze dat hieten. Je hoeft net te kruisen van die 1 tonnen door. Ik heb op de paas sturen. Is hier een soort uit de helling, uit het slagje? Nee, dit niet. Nee. Nee, dit ben echt van die slagen die met jou werken en geen fouten maakt dat die in boord aan boord komt. Dat moet je natuurlijk wel voor oppassen. Hè? Dat je niet sleeuwvaren blijft en te leeg zitten gaan ten opzichte van de koers. Naar de boeitij. Met wel koers boeivaren blijft of eventueel er een beetje boven. Als je toch de drang niet bedwingen kan om boven je te varen te gaan en ernaast te komen. Zodat die rond te hem mooi bij de boei. Dus dat moet je wel opletten. Maar in principe doet iedereen dat en dan is heel weinig uit de hel in. Wat echt cruciaal is het moment. Wat Vrouwtje nou naar taak hier is het ronde van die boei. Hoe heeg kom ik op die boei op het moment dat ik gepasseerd ben. Dan doe ik dat goed. Dan kan ik een beetje vrije wind krijgen als het water treden via de schip. Dan doe ik het een beetje verkeerd zodat ik 4 meter of 3 meter die boei te leeg passeer. Ja, dan kan je vaak wat meer uitschieten in de wind. En dan als het achterliggende schip het dan beter doet. Ja, dan wordt het opsluiten door het achterliggende schip. Dus dat is wel cruciaal. Nou, zeg, de eerste scootjes in het kruisrak. Marijn Olshoorn zielt rugs uit beeld. Die kiest voor de eerste bakbootslag. En hier Vrouwtje Ozinga. En daarvoor wie het de Ilkje, ja, Jesje van Marijn. Die kiezen eerst voor de lange slag hoe stuurboord. En ja, dat is even nieuwsgierig om te zien hoe dat straks uitpakt. Ja, dat is altijd oud was. Ik vind dat er vrij betiet in de aanval gaat, Marijn. Ja. Ik ga het ook even uitstellen om even te zien wie weg zit en hoe het er in iedereen om je heen. Als je daar een beeld krijgt, want dat is elke dag wat anders. Die ene dag het er beter op staan van het waar van die dag als de dag ervoor. Dus eerst even een oud hoe sterk is iedereen. En dan kan je beter je aanvalslagen plannen, vind ik. Maar goed, hij had ik nog net zo volle won van dier. En dus hij gaat misschien voor alles of niks. Nou, is dit dan wel even wat een lange cruiserakje. Kennen we mooi even naar de C-klasse. En daar ben de kampioen niet bekend. Maar laten we eerst even naar de uitslag van de eerste treien. Daar woont de grote pechvogel van Roene Wieke, Harmen Brouwer. Maar de 3 gebroeders, die won je het.
Henk Rechts, die tot nota haast alle wedstrijden woon, die waar tweede. Tim Roosgerius wie vierde, tredde bedoel ik. En Mark de Koe vierde. En dan komt er nog een heel rijtje. En dan geven ik even naar de stand in de C-klasse. Want die is ik nog wel even. Even een goede ervoor pakken. Daar is in elk geval de kampioen al bekend. En dat is Henk Rechts. Die is maar 4,6 punten Noord nota. Dat kan heel goed 7,6, want die mensen kennen je aanloeken. Die is al kampioen in de C-klasse. Harmen Brouwer op een tweede plek is wis van promoveren. Dus die schuiven volgend jaar Savisa in de B-klasse. En dan komt er nog een groepje onder onviering van Steven Siesling met de Streetbeur, Paul Wassing, Tim Roosgerius en ik nog Mark de Koe. Die strijden nog om het derde plak en natuurlijk dan de promo Fendi voor eventueel naar de B-klasse. Daar zit nog wat strijd in. Nou, ze zielen nog mooi je terug. Dan kan ik misschien zelfs de B-klasse nog wel even doen. En daar is hetzelfde verhaal. En sterker nog, daar is hier het van de secrectorloer. Pieter Jelle-Stjulker pakte voor de 6e keer op rij een eerste plak. En had dus nou een minste wedstrijd van 0,9 punt douwen. Ja, dat met verveeld wezen voor die mensen. Ja. Je wedstrijd winnen, dat is op die manier is aardig. Maar alles achter elkaar zou winnen, dat is geen uitdaging meer. Dus het werd inderdaad heet tijd dat hij naar de promoveert. Ja, naar de A-klasse. Die promoveert Savisa. En op het tweede plak wie het Siem Kalsbeek. En op het derde plak wie het Bas Krom. Ja, het is heel goed shield. Ja. Nou, en als het er toch nog steeds zo mooi terugzielen hier, alle hier op de Lemmer. Een mooi soort publiek nou op het dik. En eindelijk Joert ik eens even droeg waar. Dat is ik noffelijk. Dan is er dus de kampioen Pieter Jelle-Stjulker. Mooi ontnota 4,5 punten. En de Oretwa promovenda ben ik bekend. Dat is Simon Kalsbeek met de Rade Roek. Die zien Hoyten om het leren opvolgen op dit skip. En Vlietnier degradeert uit de A-klasse. Komt nou weer om. Sietse Broersma. En dan ben je wel heel betiet in die klassen. Al wist van waar er oergeën. Nou, onderin is het dan nog altijd spannend. Want ja, degraderen ken in die klassen ik. Nou, Harst wis is al. Nou, hij is al wis is Simon van der Lingen. Die degradeert. En Koos Lamme. Die is ik wist van degradatie. En daar boppers nog een stikker fjouwer vanuit Thomas de Boer. Jeroen Sietsma, Remy de Boer en Jan Overwiek. Die vlucht je nog om in de B-klasse te blijven voor aankomen hier. Ja, zoals je kent, het bloedt op die manier heel lang spannend in alle geledingen van het klassement. En het jouwt ook duidelijk gewoon dat die mensen die op de eerste rij plakken staan, ik echt de beste binnen. Ja. Die echt met echt promoveren. Nou ja, dan komt er ook nog heel wat aan voor in de A-klasse. Dan qua sterke skippen. Ja. Die Nou, de Alen, die kennen het hier dus duidelijk. Maar de H in beeld, die kennen het netbalwerk in deze klasse. Die zit hier Steve onderaan. En liep het ik wel weer op een rugstreekse degradatie uit te stevenen. Apart, hè? Maar dat ziet er hartstikke mooi uit. Ja. Mooi zeil, mooi vak. En waar juist dus dat zo snel aan? Want al die meesten sjurren al die scootjes en dat. Ja, dat is een bepaald beeld. Hè. Ik vind zelf altijd, want van afstand je kerst nooit precies zien hoe het erop staat. Maar als het plaatje klopt, ja, dat het er mooi uitziet, dan rent het op zichzelf op meestal wel. Hè. Natuurlijk kan je in de details dan altijd wel je wat het vinden misschien. Maar het ziet er heel behoorlijk uit. En dus ja, denk je mezelf, ja, waarom gaat het dan net genoeg? Ja, dat weet je dan net vanaf deze stoel. Want dat vind ik al wel frappant als ik wil bezwaren zielensjug. Want die zei zelf, ja, het is een zandje hier uit Grutzeil. En ik vind die fok, die kilt en die flappert en de broek, dan denk je van nou, ken nooit hut rennen. Maar dat is dan weer een zinspraak. Ja, inderdaad, precies. Want dat ziet er qua beeld net mooi uit. Dat is gewoon zo. Maar hij rent wel hut. Zeker dat er wien is. En dat hebben we van hier natuurlijk een hoop. Dan blijkt dat van minder belang te wezen. Want het hier echt elke wedstrijd die ik jongen heb, heel het zielt. En het is jammer geweest dat het in het begin om allerlei verschillende redenen. Om die man die kiekje nog hollen kreeg en dat
het incident met het protest, dat hem dat keert. Maar ik bedoel, qua ziel heeft het van die hartstikke goed rond. En ik denk wel dat het iets met water maakt. Het zodat wat minder het waaien, dan zal dat gevoeliger lezen, maar een wol of net een natuurlijk. Maar je hebt het schipper ik maar te krijgen. En hoe ga je maar die wien om? Hoe stuur je erop? En hoe zit de bemanning in elkaar? En dat doet ze hartstikke goed. En als dat zucht, dan zou ze zeggen, ja, dat er een echt mooi spel op komt te staan, dan zou het nog volle harder kennen. Nou hebben we een mooi Sjen. Daar is hier onder in beeld zien we de jonge Jasper. En de KL die in onvalgang is, die komt er op stuurboord aan. Die leidt er al voor. En deeltje 2, nou het scheelt net zo volle. Hè? Ze komen weer heel dicht bij elkaar. Deeltje die maakt echt verdedigen weer. Ja. Op de KL. Maar ze ben wel een plakje kwijtrekken hoor, de jonge Jasper. Ja. Dus, ja, is toch iets te betekenen in aanval in. ja. Maar ja, voor hun zijn maar één ding dat denk ik nog. Een eerste plak, alles of niks. Ja, precies. En dat is dan ook een hele goede overweging. Dus ik legitiem, maar ik stier vrij heeg in het klassement. Dan moet je dit soort slagen net waan in deze fase van de wedstrijd. Want de rond is tussen de skipper met de leads. De kans dat je erin verspelen, die is groter dan dat je in winnen. Dus ja, best iets te betiet mee geweest. Maar goed, zo ken ik zeggen van jongens, we gaan voor alles of niks. En dan met een goeie. We hebben een goeie. Prima. Hier de bopperste tonnen alweer in beeld. Wees omheen matten. En nou komt natuurlijk Marijn Olsthoorn met Emanuel wel op bakboord aan. En dan Silver. Ja, dus maar correct hoe die skifting, die wien. De jonge Jasper ken wat heger ligt het. Ja. Maar die moet straks oppassen. Mooi, Marijn Olsthoorn. Als zij er nog wel voordeel kennen of net. Ja, daar wordt hij toch echt gunstiger. Hè? Hier wat heger in. Ja. Maar je moet ook wel een wat skiplengtes voorsprong haar worden voordeel kennen. Ja, dat is nog net samenkleren. Ik wil Asieler met gauw geneigd om te zeggen van dit kan wel, maar dan... Ja, nee, Jeroen de Vos, die... Oh, wow, ja. Die zullen een opzetterke maatje maken. Dat liep het mij gewoon genoeg, maar ja, het kan soms ook wel eens even een communicatiefoutje wezen. We jetten zo erop en razen, maar... Hij mat er mooi een opzetter omheen. Ja, hij sjocht zo zijn grima's op zijn gezicht. En shirt verschrikt nog even achterom. Jongens, ken je net wat jij er was, Koos. Je moet er straks wel even op praten, ja, denk ik. Ja. Poeh, nou, die had de broekkast vol. Ja. Dus, hij shirt nog eens even angstwekkend achterop naar die tonnen. Daar hebben we toch, jonge Jasper. Ja. Is toch slagen om weer voor. En dan leidt de situatie er weer in als ze krijg leiden. Ja. De Waagsdom die leidt nog zeker op het 4e plak. Ja. Die had hem die toch weer 12 rond. Nou, er komt nog in ze binnen nog net. Nee. Want ze zeggen daar nog de Grietje openzongen komen nevens mij. Die leidt op stuurboord, ja. Dus ja. Die gaat er wel achter Del nou. Ja, hij heeft zijn plakje weer ompakt. Ja. En dan had de Uten thuis. Ja, die is hier ik voorbij. Ja. En dan zorgen we toch dat wij heel bezwaren. Wat een snelheid had die man in het skip. Ja, die pak je toch in het ene rak weer 3 scootjes. Ja, dan kun je zien dat je... Kijk, de KL die doen een tussenklap, maar dan moet je toch mee oppassen. Want dan zit Elbezwager toch wel vlakbij hem. En dan kun je straks naar verdediging in. Omdat je alvast een skip kwijtraken binnen. En nou... De Utentuus doet wel je meter te volle. Nee, die shield heel effectief, maar ik vind het heel spannend. Ja, ik kan zeggen. Want ja, die gieken die mooie daarnet nee, dat moest ik net even vergeten. Bij de SKS maakt de tugage, maakt de ton eruit. Alleen nog maar het skip niet, maar je maakt de tugage, ik denk de tonnen bedoelen. En Jestermar, ja, Jestermar, in het tonnen. Ja, dat wil ik net. Hè? Nee. Te min gang erin en dan wil dit. Nee. Een opzitter is wel mooi, daar kan hij dan lang mee rijden, maar dan moet er een hele hege snelheid in het skip zitten. En hij kwam van, ik de umpire had het jongen, nou ze zit greef ik zelf jongen haar. En maar zij zie het niet in het draai nog, hè. Ze worden voor nog een scootje del draaien, ja, dan had ik nog geen gong. En dan, Nee, dan is het hartskansloos. Dan krijg je de wien even ruggen voor en als het skip net helemaal vol sturen kerst, dan komen de zeil net vol te stingen. En als het dan draait, het vlak van tevoren, dan moet het wel heel erg mooi zitten. Het stiert best nog wel een iets golfje. En het is niet heel groot, maar wel een iets golfje. Dus dan zit een skip ik minder makkelijk
in de wien op, zonder druk in de zeil. Ja, dan zitten we nou in de Olympische baan. Daar zitten we de hele tijd al. Maar nou slaan we even niet boeien 2 uur. En je ze voor de wien rucht op het strand alweer. En dan is er voor Ulbeswaag ook nog een heel soort mogelijkheid. Want dit is wel een onvalsbaan, ik dacht deze nog. Ja. Zo'n plat voor de wien raken, dat is zelf is dat soms heel lastig. Zeker als voorliggende skip. Maar voor een achterliggende skip kent dan een heleboel rendement opleveren. Omdat de wien toch altijd van achter een oorwaai komt. En, Zeg maar eens even hoe snel als Ulbeswaag weer op deze treien koprenners hier rent. Ja. Vrije wien, gewoon op boppenkant. Ja, nou, echt. Ja, daar is het rondje van Jestermar. Ja. De kampioen van Vlietenier. Begon zo mooi deze week mooi een eerste plakje. Ja, toen dachten we dat nou, hij zet de lijn terug. Ja. En toen kwam de adviseur weer aan boord. En toen gingen we ja, we hadden allemaal wel zoveel prijzen. Wat mooi. Ik wil het heel wat kritisch worden nou. Maar ik word een beetje plegen. Hè? Ja, daarom. Ja. Hij kent er ook heel goed door. Ja. Nee, maar ja, goed, je hebt ik de match met omstandigheden en toevalligheden die in het Westen gebeuren. En hoe los je die op? En, Maar ja, je bent net toevallig kampioen en toevallig net. Nee. Het is wel een... Het is wel hoe het er niet in je draait en de oren net natuurlijk. Hè? Ja, en het is ik wil dat vergeten we wel eens. Dat als we naar een voetbalwedstrijd zitten te zien, dan de meesten zijn uit vorm. Dan vinden we dat een normaal verschijnsel. Maar als we zelf uit vorm binnen, dan weten we dat onder omstandigheden. Ja, dus. Ja. Nou, we zitten in het Vaderwiense rak. Dus we kennen mooi even naar de Lietse H. En daar is ik de kampioen bekend. Maar eerst geven we even naar het plakje nummer 1 Juwet Jerre Sielt. Dat wie Harm van der Weijden. Die wie maar 0,9 punten. Dus de eerste. Andries Brouwer op het tweede plak. En op het derde plak Brand de Vries. En dan het klassement. En zoals we zeiden, ik derde kampioen bekend. Maar nog in je wedstrijd te gaan. En dat is Andries Brouwer. Mooi de Reuzen uit Akrum. Ja, die zit er heel goed voor. 4,6 punt nou. Dus ja, dat is keurig. En de man die het nummer 1 weer, die is tweede in het klassement worden. Harm van der Weijden, nou, die liep het ik vast op het tweede plakje te staan. Dat ken ik als net oors. Henk Frankena, die weer daar treden. Nou, dan geven we de hele reis maar even terug, want ze doen al hier hun best. Martijn Kleintjes op een vierde plak. 5 Agen Bandstra, die vliegen hier nog woen hier, de Lietse A. Zo is de plekje Tjibbe van der Veer, Zoan Pieter Jansma, 8 Sander Meter, 9 Brand de Vries, 10 Sikke Tegelaar, Simone haar favoriet uit Haas en Alve Chris van den Berg, 12 Gele Posma, 13 Henk Boskma, 14 Johannes de Vries, 15 Hans Brakke, ik hoop dat ik het goed uitspreek, en 16 Jochem van der Vaart, Santje Bernd de Kneut en 8 Koos van Drun. En misschien had Afke nog wat nice voor u op het wetter. Want Cecilia zo mooi rustig ligt het. Ja, het zielt hier al een keer heel rustig. Geen spannende zaken op dit stuit. Zou het je mal zijn, het dorp Jestermar had zien strafroentje draait. Die zielt hier nog weer achter u. Ze lid de Alen en de Woeston naar achter hem. Het Zwarte Wieven in de achterste regio. En dat is dan wel weer heel jammer. Hè? Want die zielden de oranje dagen echt wel heel lekker. Steeds tweede of juist een derde plakje. Dan leidt nou de Eeltje 2 nog heel tijden voorop. De jonge Jasper, die zet hem echt wel op de hiel neer. Ja, en dan komt de Ulbeswaga weer aan. Wij zien, nou, ik dacht van de morgen nog even, hier koert skippen onder de speedhouse. Want het gaat echt razendsnel. De Thuis en de KL komen er nog achteraan. En nou ja, eerst zielt het je weer even rustig terug. Nou, het zit nog heel dicht bij elkaar. Ik de kop he. Van de week zeggen we dan iedere keer dat de nummer 1 en vooral heel bezwaar dit keer voort weer. Maar Jeroen de Vos die kan nog net op zijn lauwe rust douwen. Nee, hij rent net uit. En daar ben je raken ik wat tekort voor natuurlijk. Ik zit even te zien dat de KL boord krijgt hoor, bij Jeroen de Vos. Maar dat is dus net zo. Die gaat er net zo achterlangs. Vaart hem goed vrij. En, maar had Paul weer de jonge Jasper te pakken in het Vaderwiense rek. Ja, die had de binnenkant pakt en dat blijkt bij de wien wat sterker geweest. Dus ik denk, ja, misschien had er ook wel boord met Jeroen de Vos, maar dat is niet lukt.
Maar Ian had er in ieder geval weer voorbij vaart. Dat is prima. Prima keuze geweest. En dat vergeten we vaak wel eens, maar in het verder winnen ben ik een heleboel keuzes te maken. Zoals? Welke kant van de baan pak je? Hè? De meesten de skippen vaak toch een beetje bij elkaar hingen in de angst om Ian te verlennen. En dat je er wat een afweek in de koers pakt. En dan kan je wel eens de wien een beetje beter oppakken, omdat je daar al in nog zitten. En die vlaagjes komen van achteren. En als je komt van achteren, stuur je er een beetje heen. Of doe je dat niet, of ken je dat niet, omdat er orenskippen zitten. Ja, dat zijn vaak hele cruciale momenten om boord te krijgen. Of krijg niet. En dan zorgen we dat Gerrit Huisman, de Grietje Obers voorbijgong is. Nou, deze man die horen je er nog in de subtop mooi staan. Hebben hun punten ik nedig om net te degraderen? Ja, Grietje Obers is een mooi schip. Hè? Vroeger ik in de SKS hield. Ja. Van Philips Drachten. Dat het hier goed. En het wordt redelijk rustig al hier. Hè? Ja. Tenminste, ze jou wel koord erom. Tussen zie je de onval in het kruisrak, weer de jet. Kwam nou Ian links. Die kwam wel heel stijl op de boeihou. Die gaat de binnenkant claimen. Zie hoe dat nou in. Ja, nou, ze horen mooi afstaan. Ja, die zit er toch achterlangs. Ja. Prima. Maar die zit er wel heel kort achter. Die zal er waarschijnlijk onder zitten. Ja. Te gretig op de boeihou. Dat die wel de Vries die draait direct voor. Ja. Maar dat doet eigenlijk ik niet. Hij draait eigenlijk in aanvaring. Ja, daar is het al. Ja. Ja. Gele Tadema, die vindt dat er... Ja, dat doe ik echt niet. Nee. Als ik Sander Gele hier een heleboel les van heb, dan leidt er in uitschieten naar wie van die schepen verder. Want dan, er zijn een heel soort die daar net opletten. Hè? Die zijn alleen nog maar mooi die tonnenronde bezig. En die komen dan even in de wind van die voorlezers. En denken, nou dan maar roestig. Maar dat Gele eigenlijk hetzelfde bij. Ja, Dat Gele eigenlijk hetzelfde bij de Lonneke. ja, ja. Afke, doosjuist wat er al hier gebad. Ja, de umpire die had zien vlaggen lutsen en die kiest daarvoor de green-wit geblokte vlag. En dat is geen regelovertreding geconstateerd. Geen straf voor... Ja, van Jesterman. Nee, Jesterman die het protest. En, maar nee, er wordt dus geen straf van het onder de umpire leidt uitdoen. Ja, het zijn Walter de Vries, dat klopt, ja. Nee, er worden wat de umpire onbelangt, die Walter de Vries geneerd verkeerd en kunnen ze gewoon trossielen. Dwarp Jestermar, die denkt er heel oorzoer. Daar waart behoorlijk vlokt op het achterdek. Want ja, die zielen net hun races deze dagen als dat ze, nou eigenlijk verliezen hier ook wel wend wien. Ja. Nou, het kan ik wijzen dat de Empire het niet jongt heeft. Dan had ik geen oordeel. Dus dan moet ze het in de protestkamer uitvechten. Nou, maar dan hijst hij een orenvlaggen. Oké. Dan is het de zwart-witte vlaggen. Dan, is het, dan had hij tenminste feiten sjoen. Ja. En dan is het, kan hij geen oordeel vellen. En als het green mooi wit is, dan is het geen regeltreding over constateerd. Dan had er een vol sjoen. Had er een was jongen, maar had er Geen overtreding sjoen. Ja. Nou, bijzonder. En wat is dat dan, Douwe? Als het dan het wol, is het dan wat frustratie of wat? Want dan zit je heel soort in protestsituaties en dan Ja, dan ben je het. ben je dan het forceren? Ja, dan ben je het forceren. Zie je. Op een of andere manier dan bloest toch een beetje hingen. En dat is logisch, dat is menselijk in het hier als kampioen worden best. En dan zit blijkbaar alles mooi. En je ziet goed, maar je wordt ook beter. Je gaat ook beter zielen omdat het mooi zit. Want je krijgt zelfvertrouwen. De ploeg die komt in een bepaalde flow. Alle handelingen gaan misschien krijg ietsje scherper. Dat is met van die onmeetbare dingen. En als het krek alle greven nog eens omvalt, ja, dan wordt alles een beetje minder. De flow wordt minder. En dan ga je misschien dingen proberen uit te dwingen. In situaties. En ja, dat is nooit de beste manier. Maar ja, niks menselijk is ik de taal als Fremdjes. Ja. Nou, dan krijgen we nog even een joggersvraag op hashtag IFKS Joggentje. En die zei het, nou Douwe Visser net meer in de Eskes zielt. Kriebelt het dan net?
Ja, kriebelt het bij ik net nou dat is het meer in Eskes, Sielst? Ja, nee, zeker. Als dit ik zo just. Het bloed, het is natuurlijk kriebelt het en het zal ik wel kriebelen in bloed, denk ik. Ik vind het verschrikkelijk om dit te zien. Maar het is net oors. Hè. Je moet op een gegeven moment mee ophouden. Want dan doe je het te lang. En je moet ik mij komen kennen. En wanneer is dat moment er? Maar, en dus hij zei van nou, het is nou mooi geweest. Maar ja, het moet altijd kriebelen. Dit is het mooiste wat er is natuurlijk. Ze skip onder Wien. Ja, en wij hebben nog weer even ijs van afkoop het wetter. Nou ja, de strijd die is wel echt gaande hier tussen de 1 en 2. Want de KL had op dit moment bij de laatste tonnen hetzelfde slagje kiezen als de Eeltje 2. Die pakte natuurlijk de orenslag die de KL kreeg nam. Pakte echt net heel lekker uit. Dan moesten ze de jonge Jasper tussen komen litten. Nou zitten ze daar zij aan zij op naar de bopperste tonnen. En wordt het daar even heel spannend. Want waar komt er als eerste om? En waar bleef het dan gelijk? Bleef de Eeltje 2 op 1 en de KL nou op 2. En wat doet de jonge Jasper hier dan nog? Dan nog heel even een liedse anekdote over Douwe Visser. Want toen Douwe Verlini hier vertelde van nou ik hoor op en Jappie neemt het toe. Toen hingen we je beide in uitsturing, Jappie en Douwe. En toen weet ik nog dat ik de visagie inkwam en dat ik zei, goh wat mooi dat je er bent. En toen zei Douwe tegen mij, is dat zo? En toen dacht ik, hè wat nou? Toen zei Douwe, ja maar dit budget wel het eind van een tijdperk. Een tijdperk wat nooit meer weerom komt. En dat is me altijd sabot bibelen. Ik denk, ja, dit is wel echt het leven. Op een gegeven moment zei je, ja we moeten misschien maar ophoren. En dan komt zo'n tijd nooit meer weerom. Maar dat gaat echt een hele prutte indruk op me maken. Nou, zo veel dat ik wist heel duidelijk wat we aan het warmingen samen met mijn vrouw. Maar wij wisten ook heel duidelijk dat we ophouden moesten op een gegeven moment, niet te laat. Maar je weet ik dat je alles wat je, nou ja, dat je hele leven bezighouden hebt, dat sluit jou. Maar ja, dat is het leven. En dat wordt moeilijk. En nog steeds, als ik naar chef moet het nog steeds moeilijk. En zo is het ook eens in een IFK's muziekje vallen. Nee. Niet om nee. Ik wil gewoon niet weer een schipper wezen op een schutje. Dat heb ik uitsluiten en dat wie mooi en dat moet je ze houden. En dat heeft niks met IFK's of SK's te maken. Dat ging gewoon niet door. Dan gaan we dat nou al handelen. Ja. En wij zien correct even hier Ulbert Zwager in beeld. Ja, fantastisch schillend weer. Heel gewoon een wien. Alle vlagen kon er heel makkelijk verneren. Zoals de jonge Jasper soms tussen even in. Marijn Olsthoorn, die gaat nou door de wien hoe stuurboord. En die komt ik de hele tijd, het gaat wordt beslist net grutter tussen Eeltje en ik denk dat Ulbe Zwager zich er nog in mengt straks. Die hebben we nou even net in beeld, maar die komt er straks van bakboord of stuurboord in varen. Dus het wordt nog een hele spannende strijd. Daar is hij al. Ja. Ulbe Zwager, hoe stuurboord. En Eeltje 2 besluit gelijk door de wien te gaan, want die roekt al de hietadem van Ulbe Zwager. Ja. Ja, zeg maar. Ze zit al op in je lijn. En die Oorstan is net zo groot meer. Nee, dat wordt voor Jeroen de Eeltje 2 wordt het de hele wedstrijd verdediging. Hij gaat niet zomaar even een landje verder in. En ik door te zeggen, ja, die zeggen nou ik hoe de wien kilt. Ja. Hoe de vlaag negatief is daar voor Marijn Olsthoorn, de links in beeld. Die met een heel lang oor aan, dat met nou deeltje ik, maar Ulbe, die had die hichten nog steeds. Ja. Zeg eens even hoe die wien skift. Ja, en hoe heger je zit, hoe langer je profiteren van deze slag, hè? Ja. Even zien hoe die winst weer herstelt, ja of nee. Hij komt weer om de wien. Ja. En dan komt de bediening wat jij er dan horen. Het is duidelijk. Ulbe Zwager, al 2 keer in de laatste 2 dagen, is op in aanval. En is heel dicht bij de koprenner, Jeroen de Vos. Het lijkt dat Ulbe Zwager nou al op een 2e plakje zielt. Maar we moeten het even zien hoe straks Marijn Olsthoorn hoe bakboord aankomt. Maar het is nog wel Jeroen de Vos die op kop leidt. Ken Ulbe Zwager in dit goddoeken achter de Eeltje 2. Dit wordt spannend. Hoeveel risico gaat de Waaksdom nemen? Hij zielt terug, dus hij weert het erop. Ja. En ze hebben hem denk ik een beetje oerzield, de Eeltje 2. Dus hij kan wat jij er door de wien. En mooi gemak hebben ze Douwe. Ja, ze likken het wel. Alleen nog de camera-opstelling die
ben ik altijd een beetje onzeker terug. Want die Egyptes en die Lenkers die liep je altijd over op camera's in de werkelijkheid. Maar dat wordt op geen enkele manier wat zijn. Dus het komt dus blijkbaar heel makkelijk. Ja, zie maar eens even. Ja. Ja, niks aan de hand. Prima. Scheepslengte ertussen. Nou, dan vind ik dat toch ontzettend knap. Als je zegt hoe ze om de eerste boei heen kwamen. En wij zijn nu al binnen iets een kort schopje tijd. Maar een kort kruisrekje. Dan hebben ze dat heel bijzonder opgelost. Ja. Dus, opnieuw, vanaf het begin, Ilkje 2 op kop, maar vlak achter hem aan de grote zet van Zwaga. En daarachter Marijn Alstoorn, die dus een plakje inleveren had. En dan komt de rest nou nog straks om de boppetonnen heen. En dat is de jonge Jasper. Ja. Ja, dan had Ulbe in één slagje 2 scootjes pakt en ik al een aardig katje ertussen. En daarachter zit dan de Utentuus. En dan begint het veld nou aardig uit elkaar te lopen. Ja. Nou wordt het makkelijker om eventueel een aanvalslag te matchen. Maar de voorste treien die schielen heel gedegen. Dus dat wordt alles wat erachter zit, wordt het wel moeilijk, denk ik. Het is vooral zaak voor Jeroen om nou goed op te passen. En heeg te varen. Want dan zit er in de skeren bij de Waagsdom. Want die kan uit en terug wat heger onder wien varen als de Elke 2. Dus als Jeroen de Vos straks bij de onderboei rond lid, dan wordt het ingewikkeld. De opvolgers nou natuurlijk de IFK's en ik al jaren neem ik aan. En nou, eerst had u dus al jaren niet meer jong, maar wat is voor jou het grote verschil tussen deze 2 clubs? Nou, vooral de regels. Hè? Je vaart is met internationale reglement en de umpire die speelt een enorme rol. Die heeft een hele grote preventieve werking. Ik zal even zien, de Grietje Obers, en is die op tijd? De oren met hem heeg. Nou, we zullen even zien dat je hebben het uitvallen. Ja. Ja, ze hebben het zien we al gewoon bij het Jack in die protestvlagen. En die wordt weer heesten. En dat is de Grietje Obers die hem zien Friendship heist. En daar is een... Ja, en we hebben een fluitje en we zien een vlaag. En misschien had afgezien welke kleur de vlaag is op het wetter. Van de umpire. Ja, dit is de zwart-witte vlaggenwest hoe het jij er al over hier. Dus de umpire had geen genoeg feiten of het incident net goed zien. En kan dus geen oordeel aan over wat hier baden, wat hem onbelangrijk, geen straf. Ik weet net, ja, ik zeg wel dat de Grietje Obers daar heel minder ruimte kreeg. En ja, dat is natuurlijk wel een dingetje. Dat is een denkje. Nou, dat is een mooie conclusie voor in de jurykamer. Het wie een denkje. Ja. Dank je wel, Afke. Ze mij je best wel vreten, ja. Ik wil best wel komen. Mooi. Maar nou ja, we hier er even over in de umpire. Grote verschil, SK's, IFK's? Ja, die had een enorme invloed. Juster mocht ik even mooi varen. En Wils wij even in de herhelling zitten. Hij komt op bakboord aan. Giet maar een opzitter daar. Sjuggen we het green scootje bij de tonnen. Maar loeven tot rug in de wien. Dan moet de geek net aan de andere kant komen. Want dan is het trots de wien. En met deze manoeuvre moeten de oren hem gewoon vrij varen. Ja, en dat doen ze eens net. Of tenminste Walter de Vries. Die moet jeder eens omheen om de F van Friendship die daaronder zit, rond het hij aan. Ja, en dan tik je ze elkaar even. Ja. Ja, ik vind het toch, los van het feit wie nou precies gelijk heeft of niet gelijk. Want ik heb juist wel geleerd van Jos dat ik dat altijd lang niet goed zeg. Maar ik begreep eigenlijk niet het risico wat Friendship nemen en Walter de Vries om die man aan te tikken. Want je hebt er niks aan. Je leest alleen maar stil omdat je in hem aanbotsen. En meen je dat je in je rug staat of dat de mannen het zitten mochten hier. Dan hier altijd die vlagen nog lukken kennen.
Maar waarom moet je er nou eerst bovenop? Zulke dingen begrijp ik nooit zo goed. Ja. Hij hier jeder gewoon opsturen kan. Walter de Vries Ongejan omheen. Hij mag zelfs ik nog loeven natuurlijk. Ja, Ja, vrij varen. En dan ga je in volle snelheid erdoorheen misschien. Hè? Ja, en dan vaar je hem vrij en dan kan je eventueel een protest lukken. En dan kan je ook nooit fout wezen, want je hem vrij vaart. En eventueel het Grietje Overs het verkeer die. Nogmaals, dat weet ik dus niet. Ja. Want daar weet ik me niet door zulke uitspraken. Maar dan komen we toch weer op die umpire waarom. Dat is juist er even mooi geweest. Ja. En nou, kerst er nog een soort van leren zoals. Maar wat vind je ervan? Een umpire op zichzelf? Ja, en in de scootjewereld die ertussen vaart? Ja, nou, ik vind het, als ik er naar Sjug, heeft die man gewoon een grote preventieve werking. Een beetje de politieman op het wetter zit, maar ik denk dat de meesten zeker zich oorgedragen als ze weten dat hij er is. Of niet. In sommige situaties wat minder risico nemen, even een jaar of 12 geleden. Dat is duidelijk te zien. Doos zit nou in het bestuur van SKS als afdeling wedstrijdzaken. Ja. Komt er een umpire bij de SKS? Nee, voorlopig niet. Nou, daar praat hij wel aardig in. Maar, ja, nee, maar ik weet wel hoe de vergadering daarover denkt. Ja. Hè? Dus, maar die eigen mening, dat mag je altijd toch? Ja, nou goed, ja, hing het ik van de ontwikkelingen nou. Die umpire is bij de IFK's net samen invoerd. Dat er is op een gegeven moment wie er blijkbaar behoefte wordt vanuit de leden. En is men op deze wijk in. En ik denk dat het een goede wijk is. Bij u besteedt die behoefte niet. Dus wat ik er persoonlijk van vind, dat is weer wat anders. Het krijgt er net uit. Maar als de leden die bepalen de koers van zijn club. Dus dat die leden erom beginnen te vreken. En dat kan samen eens een keer zo wezen. Dan kan het beste een oplossing wezen kennen. Maar uiteindelijk is het altijd een gevolg van de gedragingen van de mensen op het wetter. Als die niet meer uit hun onderlinge problemen komen die ze zielende warm aan elkaar hebben. Ja, dan moet er een umpire komen. Dus aan de andere kant, je kan zeggen het is een oplossing. Tuurlijk. Ja, en dan zorgen we even naar wat een tweede wedstrijd zielt. Want dat is die vlagen die onder die blauwe vlagen, dat kunnen we nou wel melden. De finish loopt erin. Dus ja, dat is stiert een nummerkoop. Ja, die kunnen we zo net lezen. Maar dat betekent dat we nog een tweede wedstrijd krijgen. De finishvlag hangt is de bopperste. Dus we gaan niks aan finishen. Nou, dan... Dan hebben we nog een joggersvraag. Of een e-mailvraag of een Twittervraag. Maar Douwe die kent... Ik wil nog even dat verhaal van die umpire houden. Ja? Als de vergadering besluit omdat we het zonder umpire kennen, dan zou het eigenlijk iets voor de mensen die zielen en net voor de umpire. Nee, dat is ik. Maar je kent natuurlijk, als ziel je goed, zeggen van nou, onafhankelijk iemand op het wetter, ken ik handig wezen natuurlijk. Zeker. Afke, hier stond nog een joggersvraag. Ja, wist. Een hele interessante. Maar ik wil eens nog even zeggen dat de Ilkje Twano als eerste om de ton is. Volgen door de KL. Ulbe Zwaag als derde. De jonge Jaspers vierde. En de Utentuus als vijfde. Dan liep het de Grietje Ober zesde. Walter de Vries zevende. De Utestrie het achtste. Jeste maar njochen. En ja, ik moest een beetje gniffelen om deze joggersvraag. Wietse Huytema namelijk. Die vreeg het wat de ralcode van de groene kleur op de scootjes is. Die krijgt ik meteen een reactie van zijn vriend. Die zei ze, worst in hoe schilder je? Nou nee, dat net. Nou Wietse, ik ga hier even serieus op in. Want als nou heel goed just, ik vind een ralcode, die zit hem hier net zo heel wat in de holle. Misschien maar dan toch even naar de bouwmerken. Maar als bijvoorbeeld just naar dat scootje van Ulbe Zwaga, die had haast een licht neongroene kleur. En de jonge Jasper daarachter, die is weer een stuk donkerder. Dus volgens mij verschilt dat nogal. Nou, de snekerpan die we green, dus de Madouwa, ze maar even wat meer hoe ze. Wat was dat is, er zijn twee kleuren in het scootjesielen die maaien. Dat is bruin, dat is groen en dat is eigenlijk crèmekleurig wit. En crèmekleurig wit, dat wie een jertiet... de scootjes die voor handels, of tenminste voor kermissen broekt waren. Want die hoeden net vies te worden. Die hier geen viezigheden als turf aan boord. En de bruine en de groene scootjes, ja, daar zegt die smargens wat minder goed op. Dus die kleur waard dan vaak doen onder de scootjes die mij wat smarriger handelswaar gaan. Nou, dat. Interessant, hè? Wat voor kleur had die skip, Afke?
Nou, dat is heel ondefinieerbaar. Er zitten nog lietse witte stikjes op, maar er zitten ook hele bruine stikjes op. Dan weten we best mee vast. Mooi. Maar ik vind dat Ja, we precies. even naar de wedstrijd moeten. Want ja, we hebben heel soort informatie eromheen. Hartstikke nieuwsgierig natuurlijk. Maar er wordt wedstrijd zield. En we zeggen dat Bezwagen in het Vaarderwiense weer een plakje voor Len had. Ja, heel bijzonder. Dat En- hebben we net zien. Nee, dat hebben we net zien. En komt misschien door alles wietwaardige praat over de reglementen. Ja, dat is toch weer even een tussenstand. Want ze binnen nou op weg naar de finish. En het wie bij de derde bovenboei wie het Jeroen de Vos, die nog steeds hield hij op het tweede plak lag. En zelfs al zeiden ze krijgt Ulbe Zwagen op het waar, die loopt nou op draaien. Toen wie het Marijn Alstoorn. Vrouwtje Ozinga op Fjouwer, 4 Florian Swart, 6 Arjen de Jong, 7 Gerrit Huisman. En die hebben een protestje in elkaar. 8 Walter de Vries, 9 Gele Tadema, 10 Jelles Brandstra, 11 Tony Brundel en 12 Klaas Cuperus, 13 Wietse Heerskop en 14 Jaap Hofstee en 15 Ron Sieperda. En dan liekt het nou dat ze al hier aardig in dezelfde slag bleven als net ouwe. Ja, ze willen nou geen risico's meer in. Maar als je iedereen, de bovenste, de eerste 3 jaar die met tevreden mag plak, dus die gaan niet op elkaar omvallen. Het is alleen nog de Utentuus die we nou een stuurboord voortvaren, Sjurgen. Ja, en Vrouwtje die zit wat in de uitschietende wien van Ulbe, want die kwam wat minder mooi op tonnen heen. Dus het kan wijzen dat hij op Florian verdediging giet, op de Utentuus. Maar deze 3 die bloemen wil terugvaren. En liep het toch de waaksdom van Ulbe Zwagen wat heger te kennen dan de oren het waarschoetjes, hè? Ja. Ja, die kwam even wat gadelijker om mijn boei heen. Direct al. En als de wind dan nog een beetje krimperig is, dan had die achterste skippen hem iets mooier dan de voorste. En dat denk dat dat nou gebeurt. Dus als die wind iets te wat naar links draait, dan had de achterste skippen de binnenbocht, zoals ze dat noemen. Maar Jeroen de Vos die krijgt hem nou volgens mij van voren de wind, met iemand zakje in die koers. Even de vraag of de achterliggende skippen dat ik ze krijg. Krijg je die dat niet, wat Jeroen je mooi maakt, maar die krijgt echt iets slechts van een naar rug draaiende wien. Dan, ja, En, ja, daar draait Ulbe. En waar moet Jeroen nou op draaien? Want die is natuurlijk klassementzieler. En Ja, die loopt voor. Oh, dat is ook nog een aardig god, hè? Ja. Ja, hij kan natuurlijk nou op Ulbe draaien, maar ja, de KL zal... Had de wind hem nou hersteld, dan ziet het terug, Jeroen. Ja. Maar ik denk dat het geval is. Maar Ulbe die draait op die minnen. Die weegt nog allemaal van slagje. Want dit is in principe de verkeerde slag waar ze nou in zitten. De Emanuel en Jeroen de Vos. En Ulbe die heeft niks te flannen. Want hij verdedigt nou op Vrouwtje. En hij kan eventueel nog een aanvaltje van het En nou gaat ik Marijn Alshoorn of krijgt hij hem zo mooi? Nee, Ja. die krijgt hem mooi, die stekt hem even op. Ja, hij komt bij weer om. Komt even om. De wind. Prachtig zielwaar, hè? Ja, het is prachtig. Ik zit een mooie vlaagje in. Er kan soms heel leuke aanvaltjes op proberen te doen. Het is meestal wisselthinking op zijn goed Fries zijn. Maar goed, je hebt dan toch een aanleiding om terug de wind te gaan. Maar die bloeit er maar wat achterom zielen. En als de wien even wat minder wordt, zet de krek weer bij Jeroen. Nou, dan gaat Ulbe fut. En ja, dan ga je toch weer even een stukje waar je weer in hoopvolle verwachting varen. En misschien wordt het weer. Je weet het niet. Als je er achterom zielen blowen, dan weet je zeker dat het niks wordt. We jaren dat er bij Sikke Heerskop, ja, dat wie wat brutsen, dat wie toch net het houtwerk, maar ergens iets aan het stielwerk van de gaffel. Daar is de Sieslings ben de drok ontlasje geweest. Nou, die ben voor brandblussen, bergen en laswerk deze week hier aanwezig. En natuurlijk voor cameraskip. Maar dan zullen het straks... is te hopen dat Sikke Heerskop voor de mensen die de letter in kan binnen, die doet net mooi, want die hier pech ontskip. En die hopen het alles op die kleer te gaan om de tweede wedstrijd die we hier straks nog varen. Nou, deze 10 minuten na de laatste binnenkwamen is, dan begint de startprocedure weer. Dan hoopt hij er weer bij te wezen. Eeltje 2, die gaat nou over bakboord. En Sil op de finish onzielen. Ja, nou is me krek hoe Ron valt het er nou in. Ja. Ik denk wel aardig, want de KL die krijgt hem wat van voren zo te zien. Dus dat zou betekenen dat Jeroen de Vos hem wat heger krijgt door deze boeg. Ja. Maar de camera's die hebben hij al vaker voor de gek gehouden. Ja, maar die gaat nou heel mooi. René Diek boven in het bakje. Ja, en daar zit er. Houdt nooit op, die Ulbe. Hè? Nee, en hij strijdt tot op het laatste moment. Prachtig. En dat maakt het mooi. Ja.
Jeroen de Vos op bakboord. Ken hij de finish al bezielen? Die zal daar boppen inlezen. Dat is nog een aardig handje. Ja. De ridder. Nee, hij zal ik nog een slagje maatje maken straks. Oer stuurboord op de finishzone. En dan ben wij benijd. Ja. Hoe dat al hier komt, maar Ulbe Zwaga. Komt hij nog in de buurt van de Ilkje 2? Of kan hij zijn tweede plakje weer ompakken? Ja, het is maar kijk hoe kort Giet Ulbe er straks achterlangs. Hè? Want elke 2 die moet ik nog een slag omheen maatje. Dus Giet Ulbe er vlak achterlangs. Ja, dan wordt het heel gevaarlijk. Maar ja, dat is nou nog net een shit. Maar dat is even het punt. Als het er al net van langs kan, dan lijkt natuurlijk een stuurwoord. Maar als het er maar vlak achterlangs gaat, dan het er moeten worden, kan ik inskeren. Ja. Maar het lijkt het nog wel aardig mee te vallen voor Jeroen de Vos dan in dit geval. Wils nou toch Ulbe hem weer aardig positief in krijgt. Ja. En heger ken. Ja. En dan zal het straks Jeroen de Vos wezen die gelijk mooi draait. Maar dan moet er wel een afstandje wezen. Hoe 4 zit Ulbe Zwager van Jeroen de Vos? Ja, dat is nog een eindje. Ja. Dat... Het verschilt dat, hè? In elke camerapositie is het weer anders. Heel bijzonder. Maar hij moet hem nou net niet inletten, Jeroen. Want dan is hij ook wel baas. Ja. Althans, dan neemt er Jeroen wel een hele grote gak. Ja, hij doet het wel. Hij gaat voor eerst terug. Hij draait hem net boven het tuig. Nee. En hoe komt Ulbe dan mooi? Nou draait er wel. Nou, hij zit altijd nog in een goede lijn. Ja. Want hoe komt Ulbe mooi Marijn Alsthoorn? Daar gaat hij voor daar ligt het. Ja. En weegt hij erop. Hij weegt het erop. En het ken ik makkelijk. Ja. Niks aan de hand. Niks aan de hand. En hij had zijn tweede plakje weer om. Ulbe Zwaga. En komt straks ik op bakboord op die tonnen. Hoor. Dus die kunnen we haast noteren. Die kan Jeroen, die kan de KL straks wel opvangen. Ja, hij had de bak beslagen hoor. Nou, een verrassende winnaar toch wel wat. Of net, Jeroen de Vos? Ja, hij is nog net door de streek, maar... Ja, en aan de ene kant wel, maar aan de andere kant ze hebben van de week wel heel gedegen zield natuurlijk. Hè? Dus ja, als dat volhoudt, dan komt er eens een dag dat het heel mooi uit de stad waar het best. Dat kan haast niet uitblijven. Hij is maar gedegen en goed gecontroleerd. Ja, want ik zei het wel verrassend, maar ja, als je het tweede plakje in het klassement staat, ja, dan kan er ik natuurlijk wel eens een goeie die intussen zit. Dan doe je het al heel goed, hè? Ja. Kijk, het Texien, hoe mooi dat zeil erop stiert. Rent het, Lindemot het. Prachtige beelden, dit is van achter nou. Kijk, echt zien hoe ze varen, hoe ze reageren op elkaar. En hoe het zeil erop stiert. Mooie verdraaiing in de achterkant. Ja, mooi gecontroleerd op de Waagsdam. Hij liet hem net de 400 terugzielen. Correct. Maar ik net terug in de zeil. Zodat Ulbe Wetter de wien moest. Dan moet je zelf ook weer een keer terug de wien. Hij liet hem zielen, maar wel onder controle. Heel verstandig. Maar ze durf ik al een paar hier mooi. Dus het zou wel raar zijn dat ze dat spelletje net in de gaten gingen. Dat is wel taf vertrouwd. Maar dit is mooi. Voor Jeroen de Vos. Mooi een bemanning uit van haast al hier uit Drielzooi. Hij stiert een 5 punten, een 4,1 afstand op de nummer 1. Zeker heerstop. Ja, dit is mooi. Keurige tweede eerste plak en van de kop aan, maar geen één moment relaxed zielen kennen. Nee. Ja, nooit 2 eerste plakken. Pakt er nou een tweede plakje. Ulbe Zwaga, mooi de Waagsdom. Die is van de hier echt in vorm. Ja. En hier er wat minder risico's nam op die ene dag dan... Ja, daar hier wat ze pas ik al hoor. Let hij net afhankelijk maatje van umpires of van tegenstanders qua beoordeling van de situatie. Vaar vrij, vaart zingen meter om.
Dan verliest misschien één schip, maar nou verliest misschien het hele kampioenschap. En dan wie er op het derde plak achter Ulde Zwaga, Marijn Olstoorn, de Utentus, die had toch de jonge Jasper nog pakt. Ja. Nou, die doe ik heel goed mooi, die komt op een vierde plak. Ja, en het snelle scootje, het snelle piepster scootje, de jonge Jasper, ja, nog net op stoom douwen. Nee, dus, ze winnen nou toch echt goed de start bij. Een goede positie bij de eerste boei. En dan zie je toch dat ze weer plakjes inleveren. Het is, ze heeft wel bettering nog aan. Ja. Dus ik heb alle de sneken pan. Ja, Als dat zouteken eruit halen, dan is het verschil haast net. oké. Echt haast een duplicaten bestaan net in de scootjebouw. Maar als er een schip nog maar kan likken met die bij, dan haast identiek. Dus in principe kan dat een heel snel schip zijn. En dat heeft ik heel vaak gehoord trouwens, maar van die zit het de krek net in. Toen, wat verbouwen hier de Snitserpan of had? De trekje. Ja, Jontje Tredje. Ja. Hoe waren ze toen bouwd? Wie er toen een bouwtekening of een mal of werd helemaal uit de holle dien? Ik weet het niet, maar volgens de verhaal werd het meeste gewoon uit de holle ding. Ja. Opzicht. Dus, op zich, er zal wel een grote lijnenplan geweest zijn, misschien, maar het wie niet zoals nou dat elke klinknagel welke las van tevoren vers light en hoe dik het er precies wezen met just in de scootjes dat sommige spanten niet helemaal pas binnen dat ze die pas maken hebben maar passtikjes. Dus wij vroeger wat dat betreft heel oors bouwd. Dat is nou natuurlijk de middelen nu binnen heel verschillend. Maar en daarom is ik nooit in een schip helemaal gelijk. Ik kan liekjes zien wat op elkaar, maar er is net een kopie. Als die Joodrijzige schepen die naar binnen vaart die over de helling komen, dan moest er echt onder kleuren zien dat het een ander schip is. Maar ze zijn verder helemaal identiek op elkaar, maar dat is vroeger net zo. Nou, en dan zien we hier weer de protestvlagen. En deze hier juist al een heel soort met elkaar. Nou hebben ze nou net in elkaar een protest, maar de Grietje Obers, mooi een protestvlagen. Nou, hoe de streek. En daarachter Jester maar die had nog achter een scootje del. En die had ik nog heel tijd een rede protestvlaag in het want. Die had net de umpire advies opvolgen. Maar wij gaan nou even naar de winnaar van Joorts. Jeroen de Vos, had er wel in de gaten dat ze op het stuit eerste stist in het klassement? Nee, nog niet. Maar ik had er nog niet aan gerekend. Ik had inderdaad gezien dat Sikke de wedstrijd had verlaten. Dat was natuurlijk hartstikke sneu. Want we willen gewoon dat we hem op het water strijd met hem kunnen leveren. Dus we hadden er nog niet aan gerekend, maar ik had wel gezien dat hij er niet was, ja. Jim, Silenijn eerste plakje. Wie dit een perfecte wedstrijd voor je? Ja, we hadden onze fok gescheurd bij de vorige start. Dus we hadden er heel gauw, dat was gelukkig voor ons, dat was echt onze mazzel. Een algemene teruggroep, waardoor wij snel een andere fok erop konden zetten. En daar hebben we nu mee gezeild. En dat is niet de fok die we voor deze wind hebben, maar we konden er gelukkig mee verzeilen. Is dat het gelok van een kampioen? Ja, misschien wel. Ja, nou, maar dat zijn we nog niet, dus dat kan ik achteraf pas zeggen. Ja, dan moet je dus heel rap skekelen, het werkje. Maar je hebt het op die toch nog redelijk van elkaar krijgen. Ja, we hadden het op tijd klaar. En de tweede, je moet een klein beetje behouden zeilen zonder fok in de start. Dat is natuurlijk niet heel makkelijk. Maar de jongens hebben het heel machtig en snel opgelost. Dus we hadden een onwijs mooie start. We lagen als 1 bij de eerste ton. En konden het gelukkig ook houden. Achter ons liepen ze ontzettend hard, de Waaksdom en ook de KL. Maar die gingen een beetje met elkaar spelen. Dus daar hebben wij dan weer profijt van. De slag van Jim, waar ga je hem deze wedstrijd woen? Omdat je hem toch wel wat problemen had dus met die fok. Nou ja, het is hier niet groot water. De start is krap. Het is ook krap voor de start om te manoeuvreren. En wij konden gewoon starten en we hadden wind om onze slag af te maken. En dan hoeven we niet op anderen te zeilen of anderen te sturen. En dat is al de winnaar, zeg maar. Ja, en als het eerst nou dus deelt eerst in het klassement, te jaren maar je Sigge Heerskop, lieke volle punten als mijn berekening klopt. Begint er al wat kampioenskoorts te komen? Nee, nog niet. Nee. We gaan, ik heb het zelf nog niet gezien. Moeten er nog even rustig naar kijken. En dan misschien dan wel, ja. Ja, die tiert is een overzelfs net, want we staan aan z'n weer. Hoe is dat om zo gauw weer te skekelen en nog een wedstrijd te doen? Nou ja, eigenlijk wel leuk. Ik hou er wel van. Een kort wedstrijdje. En hoe lang hebben we gezeild? Een uur. En nog eentje. Kom maar op. Ik kan het de hele week wel doen. Dan maar even de rust pakken en eraan zijn we in Lokweesken. Jo, tegen. Ja, dat is het echte zielersbloed douwen. Gewoon zo volle mogelijke wedstrijd waren varen wel op. Want ja, je bent 14 dagen onderwijs met de SKS. Ja. Dan ga je maar halve wedstrijden. Ja, ik doe even nou maar. En die door gemiddeld nou de laatste 2 uur. Ja. Dat kun je haast op 2 dagen doen, toch? Nou ja, als dat juist was maar alleen maar hooi, dan zie je soms
3 wedstrijden op een dag is. En dan nog een dag van 2 en nog een dag van een wedwaard. Dus dan zielst in een paar dagen tijd meer dan de helft van wat we in de SKS doen. Maar ja, goed, met de SKS is het toch niet alleen nog zielen. Hè, dat is ook een stukje traditie. En dat betekent dat je gewoon van plak naar plak ging. Nou ja, dat fret ik niet. En dan zit je, omdat het correct iets meer is als bij de IFK's qua aantal wedstrijden, komt er een weekend meer in. En nog een vrije dag meer. Hè. Dus ja, dan rekt het zich op natuurlijk. En dit is heel effectief. Ja, alles in een weekend, maar dan ben je wel elke dag bezig. Nou, dan hebben we nou de hele uitslag van Hewitt binnen. Iedereen is door de streek. Dan kun je mij even klokken geven, want er wordt 10 minuten start de nieuwe procedure straks. En dan is, zoals bekend, ze krijgt on het woord Jeroen de Vos eerste worden. Ulbezwagen, tweede Terije Marijn Olsthoorn. Fjouwer Florian Zwart. Vrouwtje Ozinga waar 5e. En op een 6e plek Arjen de Jong. Zoon Walter de Vries. 8 Gele Tarema. Jochen Gerrit Huisman, Sinjen Tom Brundel, Alve Jaap Hofstee, 12 Wietse Heerskop, 13 Klaas Cuperes, 14 Jilles Bandstra en 15 Ron Sieperda. Maar er rennen wederom een aantal protesten. En dan wacht je wij nou even op de start van de tweede wedstrijd.
Thomas, ben jij... En daar ben we weer. Waarom in de Lemsterbaai voor de tweede wedstrijd, de inhaalwedstrijd van de Sletterme Mariette deze week. Wie zullen zijn zien wat deze tweede ronde uitbrengen gaat. Krijgt wie het Eelkje 2 die als eerste door de finish kwam. Ja, en wat gaat er dan gebeuren? Gaan ze het slagje te pakken en gaat het dan weer helemaal hetzelfde? Of had die eerste wedstrijd toch een heel soort krachten inboet en rent het nou dadelijk heel los? Ik ben eigenlijk wel heel nieuwsgierig. Ik had dit zelf nog nooit meemaken. Nou ga ik nog geen tiental neer mij zelfs. Maar het is de eerste keer in elk geval in mijn scootjesiel carrière dat we 2 wedstrijden achter elkaar doggen. En ik gelijk achter elkaar. Ilke en Douwe, wat kun je hem daar zeggen? Hoe zwier is dit voor de meesten hier aan boord? Nou, dit is te dwan. Ze hebben een oerenzield. En het waren, nou ja, we draaien zich even om. Want we hebben de hele wedstrijd naar joggen. Maar het waar is gunstig. Ik bedoel, het is stevig, maar het is te dwan, Douwe. Dus de krachten zijn nog net op. Dus ja, we hadden het on Jeroen de Vos. Die had ik gewoon nog toen, hè? Ja, in fysiek is het beste advance. Ze had het nou goed, hè? Ze hebben het mooi kort houden, de wedstrijd. Ja, dit is woeste onnen. Dat is die wie het laatste in de klasse. Maar weer Sikke Heerskop is die alweer in beeld. Nee, die hebben we nog net zien. Maar ja, die is dus, ja, daar is er weer Sikke Heerskop. Ze hebben wat lasken om de spruit van de gaffels, maar om het beslag. Daar zit een ijzeren jekje bovenop waar de piekenval in zit. De nokkenval. En die wie afbrutsen. En die hebben ze lasken. En hij is er weer bij. En dan... Ja, en hoe is die er stand nou, Elke? Want dan ben ik even kwijt qua punten maar Jeroen en hem. Sinds je nog... We zitten even... Jeroen de Vos die had nou de leiding in het klassement. Mooi trekje komen jongen. Mooi een ex-equo. Een mooi Fries woord. Dat kan hartstikke. Maar een gelijke stand. Een trekje komen jongen punten. Hoe krijg je het voor elkaar? Mooi zeker Heerskop. Dus... En Ulbeswaga, die zitten daar weer een gotje wel van 20,8. En daar is het 1 minuut voor de start. Dus we zullen nou even zien hoe ze op de lijn lezen. Ja, nou zeker die proberen het ze pas ik helemaal beneden. Dat er nou hè. Dus verwacht je toch een heel... Wils die dus toch de eerste start net zo mooi wijkamen, hè, die daar onderin leiden. Nee, daar ziet Tony Brundle volgens mij in de vorige start en die kwam er helemaal net verdelig bij. En de KL die zit helemaal bij de orenkant. Het is nog ze binnen volgens mij heel betiet. Het is moeilijk te zien altijd van deze kant hoor, maar oh. Dit lijkt het wel weer een algemene valse start. We zitten nog op 20 seconden en ze zijn er al heel dichtbij. En de A-baan, of de A-klasse en weer dezelfde. Ja, we hebben wel dezelfde baan, de Olympische baan. Maar we zullen even naar de start, dus 5 seconden. En daar is het schot. En ja, de algemene valse start. Ik werd ze binnen natuurlijk. Hoe verder ze in het klassement komen, hoe scherper ze binnen. Ja, en nog een schot van de schutter op het startschip. Dus we krijgen weer een nieuwe startprocedure. Afke, dossier is er dicht op. Wie ze de 4 uur heen? Ja, ze winnen er aardig 4 uur heen. Ik zeg vooral de alen daar gaan en de rest volgen. Dus ze winnen heel gretig, zeg maar, om deze tweede ronde te zien. Het speel kan al een keer weer om. Wat ik wil eerst even zeggen, wie dat Ulbeswaga hier wat in de verdrukking kwam, liek het. Maar uiteindelijk voelt dat wel mij. Maar ja, wat hebben we er gewoon? Het weer een valse start. Dus we kunnen er heel lang op praten. We kunnen kwart op praten. Het maakt gewoon op mij. Ja, nou, wel heel mooi om te zien. Het is wel vals. Hè? Ze moeten weer opnieuw starten, maar ik ben er alle keer haast tegelijk op die lijn. En dat we vroeger toch heel loos. En dat we heel scherp starten tegen iedereen. Net alleen nog terug een hele groep. Nee, iedereen is op tijd. Of zelfs te betijd. Ja. En het wordt hoe langer, hoe belangrijker, hè, de start. Ja, dat zeker is een kortraak. Die start die is elementair. En daar wegen de meesten gewoon ik een hoop. Want zoiets dat je hier de slag missen, dan zult je eigenlijk... Nou ja, eigenlijk een verloren wedstrijd. Dat er net hele grote windshifts komen, dan zult je eigenlijk een verloren wedstrijd.
En dat is eigenlijk wel jammer, hè? Maar ja, dat is inherent aan, zeker aan hoe de baan er nou in leidt. Hè? Die kennen het langer, dat eerste kruisrak. Dat jou te win gewoon hoor. En daar ken je niet wat aan het doen, maar dat is dan wel een feit en daar moet je dan echt rekening mee houden. Dus gewoon goed starten. Ja. Alle energie in de start. Nou, zeker had weer even een oefening kennen. Start is ik wel weer fijn. Ja, die had een DNS als het een heat achter zien namen kregen. Dit not start. En daar zullen we het voorbereiding zijn voor de 4 minuten. Dan heb ik heel weinig tijd om weer, want 4 minuten lijkt het een heel lang. Als je dan zit, als je maar op het schip zit, dan kan je niet altijd de draaimaatje die je in de holle hebben. En om dan precies weer in die 4 minuten de goede positie te zieken die je graag hebben willen. Dat is lastig. Iedereen die daar het eerst maar begint, nadat die algemene terugroep geweest is, ja, die heeft meestal wel iets voordeel. Dus je moet heel erg opletten. Direct weer opnieuw beginnen naar de algemene terugroep. Niet even denken van wie nou te betiet of wie een bij te betiet of hoe ging het alle keer. Geen tijd voor, direct bij positie kiezen. Ja, dan zullen we straks even zien als iedereen ik weer een beetje zo'n positie pakt. Waar ze correct ziet. We zeggen toch duidelijk de zeker heerschap hoe helemaal mooi de Grietje Obers bij de pin-answers. Dat een niet is de boei die het vierste van het startschip aanleidt. En de KL die wil helemaal bij het startschip. En dan zullen we even zien dat ze straks ik weer op hun plakje uitkomen. Deze ze correct in de holle hier. Ja, dan krijg je het mooi zien. En dan, ja, we hadden toch even tijd, nog 4 minuten aan de start. En Afke die had weer een vraag binnengekregen. Ja, deze vraag die kwam van Rob Goedhart. Die zei: het is mij nog steeds niet duidelijk hoeveel schepen er degraderen uit de A-klasse. Nou, nevens mij is dat treien. En verliezen weer een paar skippers die houden er mij op. En daardoor kwamen wat extra rondte. Net weer, Ilke. Ja, er gaan altijd treien uit. En dus ik treien van de B en treien van de C omheen. En maar ja, als er dan skippers stoppen, ja, dan bleven net degene die degraderen erin. Nee, die gaan eruit. Dan gaan de bopperste van de orenklasse gaan mooi omheen. En dat had dit hier resulteerd in 6 nieuwe scootjes in de grote A-klasse. En dat is net volgens mij ik nog nooit voorkomen dat er zoveel debutanten werden. Ja, en ontnauwd die debutanten, laten we de klassementen maar even bijpakken. Ron Sieperda, ja. De Vries. Ja, Ron Sieperda is een debutant en die staat echt behoorlijk op degraderen. Dat keert hij net als Jelles Banstra is een debutant, die staat op het 15e plak. Wietse Heerskop is een debutant, staat op het 14e plak. Nummer 13 is Arjen de Jong, ik een debutant. En dan is nummer 12 Gerrit Huisman, ik een debutant. En dan zullen we toch op Walter de Vries naai dat alle oren 5 debutanten qua 3, 4, 5, 6, maar ik onderaan in het klassement staan. Dus dan is dit toch correct wat de zwierwest voor hun. En ja, Walter de Vries, dat verhaal kennen we. Die had wat op en del jojo tussen A en de B-klasse. En is zelfs eens een keer kampioen geweest in de A-klasse. Dus die jet je wel echt thuis. En die liet het ik zien, want die stiert op een keurig 6e plak. Ja. En dat had er ik. Maar Ilke, hoe zit dat dan bijvoorbeeld met Vonger Talsma? Want die zoe ik in de A-zielen. Die is er, en met die jonge Jan, die is er mij ophouden. Die had deze winter bekendmaken dat er net meer wol. Als hij nou wel weer zielen wil, dan moet er weer onderom beginnen, toch? Ja, dat is een hele goede vraag. Nee, volgens mij, ja, of hij moet in de B-klasse beginnen, maar dat denk ik net. Nee, ik denk dat hij dan in de C-klasse weer beginnen, maar als hij, dat hij is net degradeert. Ja, nou, de kijkersvraag dan maar die ik even waarom speel. Wat gebeurt er als je een Ian hebt mooi nog eens in de A-klasse zitten? Kom je dan in de B-klasse of wil je weer in de C-klasse beginnen? Nou. En ik heb correct van zijn mem Hilde begrepen dat hij zit ergens in Mexico, ook, maar hij mist het wel een beetje. Dus waar weet je hem takken we hier weer om? Nou, hij is vluchtend voor de mooie beelden van u. En, nee, hij shut. Nou, hij shut. Oh ja, dat had er dan nog. Maar ja, het live, daar is hij dan wat voor. Maar dat is mooi. Dat is, nou, Vonger in Mexico. Volgt hier maar weer om van deze kant. De Ravendwaal vind ik. Ja, Ravendwaal. Misschien loopt er nog een scootje. Maar, 10 minuten, Scott. We gaan weer even zien naar de startlijn. Want daar heb ik altijd een hele mooie camera op staan. Nog 1 minuut voor de tweede start. En ja, het is zeker Heerskop die toch weer hier onderin starten wil. Ze kiezen hetzelfde plakje. Ze zitten wat verder van de lijn aan nou nog. Het
Het wordt ik weer dringen. De Ilkje 2. Ze krijgt Ingeluid in de midden. Had een gatje onder hem. Dat is altijd verdelig en douwen. Ja, dan kerst, als dat horst tot op het laatste, dan kerst op 10 gang maatje. Dat echt maar snelheid in het schot valt. Maar daar is ik al in de Lonneke. Die maakt al aan. Ja, dan komt die ik alweer. Hè. Die maakt al hele wien over de lijn gaan. Ja, dan liep het toch wel heel betiet te wezen. Hè. En de boppen drukken ze elkaar hierop. Ja. Het is Makkem die daar een heleboel ophoudt. Dat is Shannon luidt. En Sikke Heerskop zit hier onderin. En daar is het startschot uit. Ja, ze binnen los. En een schierne start, zoals het dan heet, zo mooi. We zullen geen individuele vlagen, we zullen geen algehele valse start. Het is de jonge Jasper hieronder heel mooi voort. En Sikke Heerskop had ik vrije wien. Maar ja, wat is het werk? Ja, dat is even nou als je. Hij zeker die het niet terug de ganger in. Dat begint nou te komen. Ja. Vrouwtje die hier de ganger, wat jij erin. Ja, en laat ik heger. Hè. Dus hij had straks die hele vloot. Hij kan nooit vrij voor het klappen. Hè. Nee, daarvoor weer de gang te leeg. De snelheid te leeg. Hulbezwaar en de KL, die hebben er voor keers nog op in te starten. Dat is nieuwsgierig. De KL kan net draaien en dan hebben we het door Kupers-Lemmer waar het KL voor stiert. De Emanuel Marijn Olstoorn, die kan net vrij voordraaien. En nevens mij kan Ulbe dat wel. Ja. En waar zit de oren? En waar zit de Jeroen de Vos. De mooi gedeelde plak. Mooi zeker Heerskop had. Hoe is zijn start? Eerst maar is ik gelijk voor het klapt. En is dat dat doet Ulbe nou ik. Dus Ulbe Zwaga gaat gelijk oerstuurbord voort. Ja, heel verstandig. Dan kom je straks de grootste kans dat je de meeste van de vloer hoe je ook baklets kan zien komen. Dan hoor je het meeste rug van vervaren. En daar zit Ilkje. Hij zit ik wel mooi. Maar het kan er voortkomen daar. Ja, het is moeilijk te zien. Hè? Als zeggen van, als je fut ken ik geen fut. Maar misschien ken het niet. Dat kennen wij hier maar niet bij eigen. Ja. Dan kan je duidelijk zien dat zeker die zit opsluiten. Ja, die kan net voortkomen. Dan moest er echt op snelheid onder de wire in. En dan binnen een tekort voor. Dat gaat niet lukken. Dus met oude wasje wat Grietje Obers doet. En er zit nog een skip achter. Daar ben je afhankelijk van wat die besluit het doen. De jonge Jasper Getrodewien. Ken die uw stuurbord voor die Skippendel? Oeh, dat is ik. Ja, dat ken. Tenminste voor de Ilkje 2. Jeroen de Vos. En die zal straks ik wel voortwollen. Maar ja, daar zit achter nog de Lonneke. Daar zal hij geen les van had, denk ik. Maar zit er nog Skippen heger dan hem. De Wilde Wietse. Onderin. Prachtig gezegd, hè? Ze zetten een heel eind terug, hè? Ja. Ze horen elkaar al hierop. Ja, hij kiest er nou voor. Nee, hij wil wel, maar ja, nou schutter de Grietje Obers draaien. En zo gauw als dan de hele vloer draait, dan draait er altijd gelijk een heel soort mooi. Ja. Want je wil daar net zitten. Jestemar had vanuit de start gelijk een stuurbordslag keersen. Ja, die had het heel betiediend. Misschien wel niet. Zal wel komen dat ze net echt goed fut wingen. Dat hebben we niet jongen. Nee. Maar dat ken ik heel verdelig uitvallen. Ja. Uit maar direct durven. En in die slag zit ik Ulbe Zwaga. En laten we eens even naar het klassement zien. Want Ulbe Zwaga die stiert op een derde plak nou. En die had 20,8 punten. En de nummers 1 en 2 had 13,9. Ja, komt er een hele midden bij van de Ilkje 2 en Sikke Heerskop. Dan had hij ik nog alle kansen van op het kampioenschap. Ja, dat zou wel heel bijzonder wijzen. Ja. Ja, gezien zijn start perikelen, dit hier. Maar het is mogelijk, als ze Joert ergens in de midden moet eindigen wat samen kan. En dan is er morgen nog een wedstrijd. En als de Waagsdam voorin eindigt, wat dat nou daar steeds dient heeft. En morgen is het weer een dikke bries. Dan kan de Waagsdam wel aantonen dat er dan heel goed uit de voeten kan. En ik geloof dat de wien morgen wat westelijker worden zal, dus dan wordt het cruise ook nog wat langer. Dan kunnen ze snelheid benutten, dus als het Joert nou een beetje goed draait voor de Waagsdam, ja, dan kan het nog heel gevaarlijk worden voor bij de voorste. En hoe komt de Grietje Obers hieruit? En die gaat de Sikke Heerskop een beetje tjen. Want toch, ik heel wel mooi hè, de Grietje Obers. De debutant had wat strafpunten zien krijgen. Hoe is hier ik al een stukje beter in het klassement zit. Maar de jonge Jasper liet het voor de eerste mooiste start te hebben. Ja.
Lloyd heeg, ken ik heger dan die skippen daaronder. Ja, het is het gokje wat zeker ik probeerde dat het jonge Jasper ik die maar die wie op snelheid. Zeker Heerschop die wie niet helemaal op snelheid en die komt dan direct een stuk minder uit. Dat is wel het risico waar je beneden bent. Dan moet het precies op tijd en op snelheid werken. We zullen Marijn Alshoorn die maar te draaien voor het zwarte. Wie liep het mij? Nee, die zit er nog weer achter. De Tadema's, Gele Tadema zit er. Daar moesten ze verdraaien. Walter de Vries kende nog wel voordeel. En die zit dan gelijk al in de middenslag. Ton Brundel. Ja, hier is vrouwtje Oorzinga. Dan ga je dan vrij voor binnen. Er is altijd, ik haast maar één die het slag om stuurboord op die ton te komen. Ja. De rest met altijd achter alles deel. Ja, die rond is er gewoon niet. De verbinden skippen te dicht bij elkaar qua snelheid. Als je stuurboord komen wordt, dan moet je beneden wijzen, op snelheid lezen en dan moet de hele raak met goed gaan. Maar als we weer spreken net één vlaagje in krijgen, want dan best al wat let voor die bakboordskip. En daar is Ulbezwaar al oer bakboord. Maar ja, die komt er toch minder bij, want die krijgt een hele vloot die je met tussen draait. Maar kennen die dan al de ton aan? En draaien ze op dit? Dit is moeilijk te zien, want de Alen die gaat er ik nog voordeel. Die kennen er vrij voor de Utentuusdeel ligt het. Maar ze komen nou weer heel soort op stuurboord op die ton aan, hè? Ja. Het wordt weer alles of niks voor een Noortelscootje straks. Utentuus, ja. Ik ben heel krap. En daar zullen ik alweer een protest vlagen. En dat is volgens mij bij Ulbe erachter. Die is dan Tjenne Utentuus. En hier hebben we die Bob en boy. Ja, daar ben er dan nog een heleboel die nog een slag ophelling met hier. Ik denk dat vrouwtje Oorzinga je gelijk al met een hele grote voorsprong met de orenskippen hier omheen gaat. Maar daarachter zit de Ilkje 2, die zit er mooi bij. En daar zit ik de Grietje Obers er nog boppen. Daar kan de Ilkje 2 net verdraaien, maar valt er dan een gatje erachter? Het liep het wel. Nou, is een mooie winning voor de jonge Jasper, zo mooi wezen. Ja. En dit doen ze dan weer keurig, hè. Als ze dan vrije wien hebben. Grietje Obers. Arjen de Jong. We hier net al over de debutanten. Dit is een debutant. Die draait mooi met ton. Ja. Dan horen we uw adem even niet voor wat er al hierachter nog komt. Want het wordt weer een spannende boel. Nergens last van deze 2 skippen. Hele jonge skipper, hele jonge ploeg. Die begin jaren wat adviseurs mooi houden, maar die hadden ze er al hier afzetten. En zo, dan maar doet het wat minder, maar we moeten het zo langzamerhand zelf leren. Ja, nou ja, dat jet ik zo. En daar hebben we de Ilkje 2. En Sikke Heerskop komt er dan toch nog aardig uit. De meesten met de gelijke aantal punten zitten hier op plak 3 en 4. Zonder dat ze een protestje hadden. Daar komen ze mooi om die eerste tonnen bij. Nou, die maakt je het spannend in dit kampioenschap. En de leidt er ik voor die weer helemaal om de bopperse ton. En nou krijgen we het gegrien weer. De woeste onen. De Alen. Die jouwt mooi rond om Walter de Vries. Die mat ik rond te krijgen. Nou, dat was ze krek zo is het hard, maar wat heger on. En dan blaas je er gewoon met volle snelheid doorheen, hè, Douwe? Ja. En dan het genieten, het les van elkaar en je hoeft geen vlagen te lukken. De concentratiebloed op de werkzaamheden op het schip gericht en niet op het eventuele protest. Dan ben je samen heel lang vet. Is toch die staat hoe stuurboord bij de Noordoostpolder die slag is toch beter geweest, hè? Als de slag hoe stuurboord leger in de baai. Hij is riskant, omdat je stuurboord op de tonnen kan komen. Maar ja, als het dan heel erg voordelig is, ja, dan kun je hem weer je. Want dan heb je een treienskip, moest je op de verlenging doen, volgens mij. Ja. Dus dat is een goede keuze, die. Ulbezwaar zak het nou wat in de midden moet gaan, omdat er wat scootjes door hem heen rennen. En wij met opstekkers. Ja, dan kun je wel afvallen, maar de oren moeten er wel even omheen kennen. Ja, dit is altijd een gevaarlijke manoeuvre, want dan raken we elkaar nou. En
Nee, ja, ik moet de kont maar even net aanhouden. Ja, dit is Mak hem, denk ik. Of is het Gerrit Huisman? Ja, het is Gerrit Huisman. Die de tiende ton ons zit. En ja, nou, een leer hier, zullen we maar zeggen. Want die hebben al heel wat rondjes draaien met dit kampioenschap. En daar hier we het fluitje van de scheidsrechter. En die... Ze grif, ja, het is Tom Brundel die de protestvlagen hier. Dat wie even de situatie tussen de Utentuus en Tom Brundel. En die besluiten een rondje te draaien, de Utentuus. Die erkennen hun fout. Ja, en dan ze krijgt er zo mooi bij en dan... Ja. Beetje nou weer achterin en daar een oorrondje. Nou. Ja, en dan dat het lijkt wel klassiek ballet. Zo mooi als ze bij elkaar hier door de markt draaien. Maar het is natuurlijk de bedoeling dat je naar de tonnen te zielen. Ja, het is wel een mooie... Ja. En dan sjuggen we even de akkefietsie tussen Brundel, Jere Utentuus. Die beziekt er voor deel, dat ken het. En dan op het laatst, ja, dan is het... ja, ze gingen gewoon terug. Het is Tom Brundel die gewoon naar maar aanhoudt. Ja, dit doe je toch wel een hele douwe... Hele douwe manoeuvre. Nou. En de eerste maar is ik door de wind om een aanvaring te voorkomen. Ja. Dus dan maken ze twee meisjes, twee skippen maken slachtoffer van die eigen fout. Dat is wel heel jammer. En ja, dan hoop je maar dat een oor goed reageert. Want anders krijg ik... Het is nou dat het lot in haar hand loopt bij de oren om maar te ontwieken. Ja, die oren moet ik ontwikken, hè, maar ja, het is eigenlijk heel bijzonder dat je dit... dit weergiet. Ja. Dit kon nooit. Nee. Ja, dat is soms wel eens een keer een twijfelgeval. Dan zei ze, nou ja, hij moest het bakboordskip moest wat deel houden en dat kent. En dat is hartstikke moeite niet. En dat kent terug een lietsvlaagje komen. Maar dit hele schip kon er net eens verlangs. Hè. Dus je elkaar op een kop wel ruitje kennen. Dus dit is wel heel raar. En dat is wel jammer, hè. Twee goede wedstrijden schild. En nou... Dus in het klassement een beetje omheen. En nou juist eigenlijk... Ja, hij staat zelfs gewoon op een vierde plak. Ja. Dus ja. En hier wordt heel voorzichtig gezield en gedegen gezield en daar ergens blauwd. Wat er eigenlijk zitten kennen hier. Dan hier dat consolideren kennen en dan moet je maar weer afwassen. Maar goed, Florian is wel geneigd om ze nou aan het risico te nemen. Soms wint het er mooi, soms verlent het er mooi. Ja. Wil je de kampioen mooi? Heel soort risico? Nee. Nou, duidelijk. Nee, daar ben je nooit een kampioen mooi. Nee. En alle scootjes op waai naar de eerste onderste ton. Onder onviering van een frommes. Vrouwtje Ozinga. Alle man achter vrouwtje nou. Ja, ik heb wel boeiend gezegd, hè. En dan bedoelen we niks dubbels maar. Dat is gewoon de leerster in het klassement of in het Juwet op deze tweede inhaalwedstrijd van... Met wat vooral die de leiding hebben, Juwet. En vrouwtje en Saskia. Ja. En zij grijpt het voor de eerste keer om de tonnen heen en is vrij voor. En hoe zwier is dit, Douwers, met deze wies aan Helmhout in de hand houden? Want ja, we hadden dan altijd een fysieke verschil tussen man en vrouw. Ja, nou, als je deze manoeuvre zag van Verderwien naar Heelwien, dat is wel te doen. Dat gaat vrij. Nou, de kerst de tonnen al op een bepaalde manier omzielen, zeker als voorlijst. Dus dat kerst zelf aardig. Gaat het heel abrupt en moet reageren op een oorzien manoeuvres. Ja, dan komt het er soms heel hard op aan. Maar misschien ben die vrouw wel wat slimmer dan die meeste man die van een kracht hebben. Dan krijg je wat slimmer, maar een fysieke mindere krachten om. Maar ben je misschien gewoon wat slimmer. En dan lost het in het oren wel weer op. Het is natuurlijk hoe de scoortvoering is en hoe als de scoortvoering goed is, dan komen er ook minder krachten op het helmhout. Ja. Is het makkelijker en lichter sturen. Teamwork is een hoop. En dit is nieuwsgierig. De noemers Strijen en Fjouwer, Juwets en noemers Ian. Nou, nemen ze maar beide Ian in het klassement, want ze hebben een gelijk aantal punten. En heel mooi dat Sikke Heerskoppen voorbij is. Ja, vlucht die het alle keer. We kennen in elk geval ze dat
de beslissing in het kampioenschap. Het net valt in de Grutte A. In alle andere klassen is de kampioen al bekend. Behalve Jere het in de Grutte A. Dat wordt nog spannend mooi. Ja. En of we dat dan het klassement er weer even bij pakken. Dat is dan, want Jit het opstaat ik om de minste wedstrijd. Nou, Jeroen de Vos is daar in het voordeel, want die had een 6e plakje als minste wedstrijd. En ja, we weten het van Sikke, die had de eerste wedstrijd hier van de media net MyShield. Ja, en die had er dus punten als oorloker. Dus die kan zich niks meer veroorloven. Nee. Nou, dit is... nou, krijg je voldoende ruimte. De waarsdom van de eerste, maar de Lonneke bloedt er mooi achter de bouw staan. De man die even de giek het opteelt, zullen we daar bij de mast. Die loopt even naar de kraanlijn. Dat is die lijn die we nou er in het zeil klappen zullen. Ja. Om even die giek even wat heger door die hong. Want sommige zielen hebben maar de giek heel plat op dekken nou. Ja, vooral maar dat er wat waait. Of je hebt wat de volle jou gaat de meters erop staan voor de wind van die dag, zou ik het eigenlijk zeggen. Dan hebben ze de giek heel erg op het schip. Want dan staat het zeil zo plat mogelijk, dus ik geef het minste scheef. Ja, je zult hem wat heger. Deze voeren hem ook een beetje heger. Ja. Dus ik even een verschil in trim. Hè, Ja, hoe zul je dus in oren? Hij denk je dat je nog drukker bij herkent en dan doe je het zeil wat heger in de mest. Want bovendien zit er meeste wind. En denk je dat je drukker nog hebt, dan doe je het zeil zo plat mogelijk op het schip. Eigenlijk een beetje dat variëren, maar die hichte van het zeil, dat is eigenlijk een voorfase van het reven of net reven, zeg maar. Ik denk van nou, ik zou eigenlijk een reefje hebben, dan doe je het zeil zo plat mogelijk erop. Hier wappert de reden vlagen nog bij Tom Brundel. En we zeggen al dat de Utentus een rondje draait had, maar ja, blijkbaar vinden ze het net genoeg. Want voor eerst horen ze de vlagen erin. En zit vrouwtje Oorzinga en de Grietje Obers alweer in het eerste cruiserak. Onderwijs naar de boppetonnen en nou even benijd wat de slagen worden. Want ze krijgen, zeggen we toch, dat die wat gunstiger naar de dikte is. Ja, de vraag is altijd door, is iedereen heel blij met zijn plak in deze fase? En zo niet, ja, dan door ze dan conclusies uit te loeken en een orenslag te kiezen. Of ze van nou, we consolideren voorlopig even. En dat heeft heel vaak met het klassement te maken. En maar wie zit er voor en achter je? Ja, want maar er nou, zit toch een gatje tussen achter de Sikke Heerskop. Ja. En daarachter nog een groter gat. Dus hij zou wat weer hier kennen. Al ben ze dan ik wel vrij dichter erbij, hè? Dan snel erbij. Maar als dat vrouwtje wat opstierkje krijgt, dan kan het eigenlijk net verder. Hij nou met zijn oude aan. Ja. En dat die oren dat nog ik krijgen. Dan soms op dit moment wat vrouwtje nou beleeft. Soms als we dat ik krijgen, kennen ze eruit draaien. Ja. Maar en u draaien dan. voor de andere kant en dan nog een verslagje plegen. Precies. En dat Sikke Heerskop, die kiest dan. En ze zijn nou al aan het verdedigen. Ja. De Eeltje 2. Hier is het gevocht tussen de nummers 1 in het klassement. Want ze staan beide op hetzelfde aantal punten. Dus we nemen ze maar nummers 1 beide. Ja, en de Grietje Obers, die kiest ik voor die slag nou. En wat doet vrouwtje? Ja, nou, ze kunnen even terugzielen. Om even de afstand een beetje groter te maken, dat de wing wat krimpt. En je draait er te kort op. Dan kan je, ik zou wijzen dat je erachter zakje. En dan krijg je de les van. Maar Ja, nee, zeg je het door win. Want ja. de slag kan net zo vier maken worden dat ze meneer onzielen kennen. Hè? Dus Nee. daar hadden ze net volgens mij wat een hindernis in lijn of die baan wat liet ze maken. Dus het kan nooit in je stuurboord en in je bakboord slag naar de bopperste tonnen. Nou, dat maakt het mooi voor de wedstrijd. Dan matten ze altijd nog een slagmaatje en dan, dan kun je dat jeder dan. Nou. Ja, en ze doen het heel goed, precies goed. Even terugzielen, net een kort erop draaien. En dan toch maar gaan. En giet de wien nou een beetje naar rechts, een beetje romje. Dan krijg je dan, dat is haast al een beetje te zien dat het op dit moment het geval is. Ze het hem erom, maar als die oren skippen. En nou, dan wordt het afstand wat gauw groter. Maar ze met hem nou wel rennen letten, ze zijn nou te vol aan het prikken. Ja. Gang varen, bloeien. En afstand maatje. Nou, en maar een heel soort draaien, ja, gaan ze weer. De Eeltje 2, die zult zeker Heerskop draaien. En je het gelijk weer mooi, maar dit ken je. Ik wil een heel soort plakken kostje straks, hè, als iedereen achter je komt. Ja, dit is net handig.
Dit is te betiet in de wedstrijd. Want je gaat nummer 3 van profiteren. Dus Maar ja, het maakt het elke 2, denk ik net uit. Als ze op 3-14 of 15-16 eindigen of 3-4. nee. Het is weer een puntje natuurlijk. Ja. Maar ja, ze moeten maar zorgen dat de Maschenbeiden zorgen dat ze wel in de buurt bij de Waagsdom lopen. Ja, want dat hebben we horen. Want daar hebben we de Waaksdom alweer. Ja, dat maakt het alleen maar interessant natuurlijk. Ja. Hoe 4 kan wel bezwaren in voren komen. We zien hem daar nou ik al varen. En hij kiest weer voor die bakbootslag eerst. Ze kunnen ze maar op elkaar verdedigen en tevens de Waagsdom in de skeren houden of in de gaten houden. Of de vlak voor of de vlak achter. Dat maakt het net zo vol uit. Dan dus het goed. Maar meestal als je te betiet met het begin, dan gaat dat een heleboel om te kosten. Maar goed, de Waagsdom zit er nou nog achter, denk ik. Dus voorlopig is er nog niks aan de hoor. En hier de Grietje Obers, de oude hele mannen. Jette iets in SKS, zielt op een mooi plak. In dat duel tussen de zeker Heerschop en de Eelkie is de achterliggende skip is bepalend. Hè? Je vaart die mooi rustig mee, dan stel je het duel uit. Zo gauw het die in de aanval gaat, ja, dan moet in dit geval de Eelkie wel verdedigers is. Maar dus als het verstandig is, dan doe je dat niet. Dan vaar je de 3/4 van de wedstrijd en dan zul je dan wel eens een vierde van wie eindiging gaat. Maar hij houdt nou wel een heel soort smarrige wien op een zeker Heerschop. Ja. Hij laat nou wel gunstig. Ten opzichte van zeker wel, ja. Ja, hij gaat wat hudder en heger. En dan gaat zeker daar weer draaien. Ja. En dus dan moest wel mooi. Of het nou leuk is of niet, maar dan moest het mooi als deze strategie inzetten heeft. En daar hebben we al de oren toch wat mooier voorin. Laten we het ik eens even nemen. De Alen. Ja. Ja. Het zal wel net in de A-klasse blijven, dat is haast wist. Maar ja, het is een lekkere duitslag. Dat is altijd, zal altijd fijn vieren. Ja, dan denk ik, ja, het wat moet van letter. Ik bedoel, dan zie je toch dat het kan. Dat zou heel mooi zijn. En werd het dan precies zo light weer, omdat het op sommige dagen een hele maandenslag is. Ja, dat is altijd moeilijk. Dat zou wel eens een leerproces zijn. Als je zo erop stiert, dat ziet er prachtig uit. Dat heb ik al eerder zijn, maar dat bloed ik zo. Dus ik ken dat ooit niet wijzen als wat lietse dingetjes. Ja, deze meisje is heerlijk fantastisch, hè? Ja. Krijg wat de volle in de probleem geweest mooie situaties deze weken. Ja, daarheen nooit wat over. Nee. En het is toch zeker Heerschop die geen onval meer plaatst, maar erachter ons zielt. Je zou wat denken bij Bloemeling, Ja, maar ze hem nou krijgt door de wing in volgens mij. En wat doet Jeroen de Vos? Die zal trots zetten, want die komt wit gewoon dat hij op bakboord straks op die tonnen kan. Nee, hij gaat ik door de wing. Ja. Of kende dan, had hij de ton al in zicht? Ja, dat weten we niet, hè? Nee. Ik heb hier maar een bij. Het zou aan de go, is nog niet. Maar die gaat dan heel eind terug. De Grietje Obers. Dan. Nee, ze matten nog een slagje op, Heli. Ja. Maar ja, hij controleert wel mooi saai. Ja. Het is vrouwtje Oorzinga, links in beeld, mooi het groene scootje. Dat je nou weer voor de tweede keer als eerste denk ik hier om die gele ton heen gaat, dat je het hartslagje. Ja. En hier is de runner van het wedstrijdveld en mooi ze absoluut net terug in is. Hij ziet je het randje op. Hij zal wat scheef voor het lezen, maar je varen wat verder terug dan vrouwtje. Terwijl ze dan toch mooi zien kennen dat het ken, ja nee. Ja, ze nemen het zeker of het onzeker. Ze willen bij die boei net in de problemen komen. Ze rennen misschien ik wat minder heen door de wien als vrouwtje, dat ze dat term ik mooi diert hebben. Maar de jonge Jasper, nou weer bij de bopperste tonnenhast. Daar is hij in zicht. Ja, deze heb ik nog klauwen om hem te hellen douwen. Ja, met wienbloeien. Ja. Ik denk dat er nog een slagje komen moet. Of hij moet al even wat skiften. Ja, hij wordt meestal wat romer in het laatste stukje. Maar het moet gebeuren, dat is niet altijd zo. Maar als hem helly, dan had ze gelijk een heel mooie voorsprong. Hè? Ja.
Nou, als hij drukker moet hij er nou, dan kan ze maar een opzetter wel hellen. En dan heeft hij inderdaad een hele grote voorsprong. Maar hoe spannend is dat altijd? Nou, je op zijn ton, je hem nou correct wel of net heli kennen. Want ik zie dat je nou hartstikke scheef in de stoel zitten. Maar Ja, je proberen, ondanks die camera, proberen bij 1 of 4 naar beneden zitten. Maar het is dan nog een mooi handje. Dus ik ben benieuwd wat ze doen. Dat ze er nog een slag van maken of dat ze er een opzetter doen. nou, ik denk dat het een hartstikke slag wordt, Matt. Want Ja, het is wel een hele vier opstekker, hè? Ja. Maar waar zit Sjen? Ze kennen slagmaatje natuurlijk. Ze had de romte. ja, Het wordt een opstekker. ze doet het wel heel goed, hè? Ja. Want ze houdt er volle gang erin, tot op het lijst en Ja. dan in 1 keer omheen. Dat is de goede manier. En dan eigenlijk met die vak stilstaan, maar dat is een flappering. Dat houdt je in. Is het een opstekker of een opshitter? Een opzetter. Opshitter. Ja. En voor de duidelijkheid, een opshitter. Dan ga je net door de wien, maar dan ga je volle snelheid. En als je dan heel dicht bij de ton in de buurt bent, dan ga je wel je rug in de wien, shit je nog even op je snelheid van je skip terug. Ja. En zo draai je dan om de bobse tonnen heen. En ze had een groot gatje. En dat geldt ik voor de Grietje Obers. Ja. En dit is wel interessant, want je terug kan de Ilkje 2, die bleef voor Sikker, maar die kan wel zwaar dat Sikker wat in de problemen komt natuurlijk. En dat er skippen tussen komen, want dat is in doel wezen. Ja. Ja, dan is even zien hoe de Grietje Obers dezelfde manoeuvre uitvoeren hier. Weet je, ja, die maakt er ik mooi een opschitter omheen. Dit is een college opzettersmaatje hier. Doe het. ja. Nou, we zullen hetzelfde. En dan op het laatste moment de fok los. Hè, dat er geen druk meer op het voorschip zit. Nee, En dan werd de fok onloek om een bak. En dan de grut scoort los. Want dan was geen druk op het achterskip. Ha. En nou, dan draait hij om zijn zinnen om de tonnen heen. Nou, dat doe ik keurig bij de Grietje Obers van Arjen de Jong. Ja, daar heeft ze goed op het. Ja. Mooi teamspel. Ik weet net correct hoe oud ze binnen, maar volgens mij binnen al deze skippers nog geen 30 hier oud. Dus dit belooft wat. Ja, mooi is dat. Dat er zoveel opvolgers binnen. Hè, want bij de IFK's komt nog stadig. Want ik een hele oude generatie als we maar begonnen binnen. En ik kan toch zien dat iedereen er ontzettend hoop aardig is. Dan heb ik de jongen ruim mee. Deeltje 2, die gaat als strijd om de tonnen. En dan hield hij het zeker heerskop. Het liet Scotchje maken, maar dat kan straks voor de Wienik weer voorbij wezen. Ja, nou, voorlopig kan het mooi met je beiden uitvechten, want de wagen is op zich nog nergens. Is nog net in beeld bij u. Dus dat gat is nog Maar aanzienlijk. ik show je wat oors. Het is denk ik Walter de Vries die daartussen zit. Ja, hij is goed. Want dat bent twee grote witte turen. Ja, dit is een Walter de Vries. Die profiteert hier. En waar zit de Ilkje nou? Die moet er dan rechts in beeld wezen. Ja, de Ilkje die zit er. Nou, die kiest ik een rommere koers daar aan de boppenkant. En dan is Walter de Vries ertussen gekomen. En dan is het plansje van Jeroen de Voorslager. Maar die moet opletten, want daar komen nou weer wat onderwinse skip moen. Maar het is bakboord stuurboord, hè. Dus Ja. Jester maar moet wieken. En dan zit er nog in en is dat het zwarte wief. Die moet er ik wel. En dan ken je Sjen, want dat is maar die Olympische baan dat je opletten bleef. Maar ik kan je die boppense tonnen. En hoe komen ze er nou uit? Want ze kiezen beide een hele orenbaan, hè. Ja, dit is kijk, waar komt nou de druk? Ja. De baai in. Ze pakken beide de buitenkant van het veld in het verder wien heen. Dus nou krijg beginnen vlagen langs. En krijg je daar terug boord aan boord maar je voorlezer. Dat is voor u zo net te zien, maar het is altijd heel spannend. Zeker dat het heel erg rug voor de wien is. Als het een beetje bij bakstag wien is, dan kan je al gauw wat verdedigen. Maar op rug voor de wien kan iemand zomaar verklappen en de zucht meenemen en die inhaling. Ja, want Sikke Heerskop had de Giek over dezelfde kant als Jester maar. En die moet dus wieken voor zowel Frensje als Gele Tadema. En dat was ik keurig, maar het liep het wel dat ze een soort metersmaatje matten. En waar profiteren erachter dan wat van? Want dan kan er soms ook een hele achterhoede samen tussen scoren. Ja, Sjurres. hij is dan wel heel erg vet, hè? Ja. En dat de wien dan ook nog een beetje krimperig wordt, dan is hij wel helemaal verkeerd. Maar goed, dat win soms moet je, ze moeten in de aanval, want ze willen natuurlijk Jeroen de Vos voorbij. Ja.
De meeste van het gokken. Ze zullen daar waarschijnlijk wien komen daar in dat bovenste stukje. En dat daar op dat wienveld naar beneden willen. Hij was ik wat dwongen. Dus Ja. Soms is het geen keus. nou, dan nemen we eerst maar even de eerste 4 op die om de bovenste tonnen heen gaan binnen. En dat wie natuurlijk Vrouwtje Oorzinga. Op het eerste plak, tweede Arjen de Jong, 3 Jeroen de Vos, 4 Walter de Vries, 5 Sikke Heerskop en 6 Ron Sieperda. En nou komt de achterhoede al hier om de ton heen. En Makkum, met achter alles del. Die begon wel aardig dit kampioenschap, maar... En de Perielien neemt het dan nog kampioen. En ze wieten kampioen. En 3 of 4 Rielien. Ja. Afke, hij stond nog wat nijs op het wetter. Doe haast ik altijd van die momenten om naar mij te komen dat we vol over het wetter broezen en je volgens mij de helft net verstaan kunnen van wat ik sis. Of gaat dat wel goed? Luid en duidelijk, zeiden ze dan in Scape-vertaal. Oh, hartstikke best. Nou, in principe, nee, net een heel soort nice. Behalve dat de jonge Jasper een enorm godslijn had, zou het nou eerst lieket. Verder, ja, zitten we hier in Uusboortje even wat mij verbazing naar de KL te zien. Die daar nog als een soort van hekkensluiter nog eens om de tonnen gaat. En hoe dat dan in een zaken dat je de ene wedstrijd heel goed zielen en de volgende wedstrijd in is, nou ja, samen in de slag gaat. Ik weet niet, daar heb je meer verstand van als ik. Nou, ik heb het net helemaal van, maar als je, wat in de eerste cruiserak al bleek, dat de onderste startposities zo dicht mogelijk bij de Noordoostpool, dat wie de goede slag. Dus die wien is toen ik een beetje naar links draait. En hun zitten in de start helemaal bovenin. Krekkers de eerste start, zitten ze nou ook weer bovenin. En die weer duidelijk minder. En ja, ik denk dat ze daar nou de gevolgen van hebben. Ja, dat is ik haast net meer te bezielen in zo'n wedstrijd, lijkt het me toch? Nee, daarvoor ben ik de raken tekort. Dus dat hebben we al een paar keer betoogd. En ja, dat is gewoon zo. Dat helft niet per in de kerst hij goed te zien dat het waar voorbij ging. Maar ze zijn er ook trouwens. Blikken het wel heel aan achter. Net of ik dat nou? Ja, daar heb je een heel aan achter. Dus nee, dat wordt in verhouding met de vorige wedstrijd wordt dat een hopeloze wedstrijd verder. Ja, zonder meer. Ja. En als je eigenlijk de man die de aanroende dagen de hele tijd wat in de onderste regionen ziet, Ron Sieper daarmee de Alen, die nou krijgt echt weer wat meer vooruit zielt. Ik vind het dan wel weer een hele bijzondere dag, zei je? Ja, ik denk dat ik had de Alen net zitten zo op de startlijn, maar ik denk dat ik in de onderste regionen zie bij het starten. Dus dan komt ze zo bij de bovenste 5, 6 op mijn tonnen heen. Nou ja, dat skip dan een beetje rint. En dat dus wel, want het stuurt er gewoon mooi op. Dan kunnen ze zich heel lang handhaven daar. Als ze zich maar niet te volle avonturen bleedjassen, maar gewoon gedegen naar zielen. En met echte reden wijzen terug de wind te gaan en nooit meer terug de wind gaan. En dat ze dat warm bloeien, dan bloeien ze daar wel heen, want skip rent wel. Wat mij dan ook opvalt onder de Aron Jens is maar dat er elke keer een orenkampioen is. En dat ik ben holle, wat ben we nou, 2009, 2016 het Makkemerscootje kampioen waard. Dat het Zwarte Wieven doet heel goed die. Nou, zie haar verliezen hier. Stie in elk geval het Zwarte Wieven nog wel even een tiertje op degraderen. En ik Makkum zielde toen heel min. De Emanuel, die was 2 jaar waarom kampioen, die zielt nog echt net al te best. En Jesteman was het verliezen hier kampioen. En die zitten nog echt de hele tijd wat onderin. Het verschoot enorm. Ja, dat is wel vreemd. Dat begint te crackeren. Dat de mensen die 2 jaar of 3 jaar nog kampioen willen komen, die kunnen nog hard degraderen. Dat is wel bijzonder. Dat verschoot inderdaad enorm. Ja, waar het precies een luidt, dat ken ik van de sterkte van de groep lezen, dat ze echt om elkaar wegen binnen. En daar liep het wel op, want Sisbury staat er net goed bij. Dan zoekt net weer en naar voren had de kerst het net repareren. Dus dat betekent dat de skippen qua snelheid heel erg bij elkaar lezen. Dus ja, dan worden alle aspecten van een wedstrijd, een start, boeienronde, het vermijden van protesten. Dat wordt heel erg belangrijk. En nou, dat is denk ik heel goed voor de sport op zichzelf. Maar voor de skippers die moeten er misschien nog even wat omheen. Ja, en nou zorgen we dat de Grietje Obers om de onderste tonnen gaat. En nou wordt het even nieuwsgierig. Want we zeggen ze heel wiet op elkaar zien. De
Eeltje 2 en Sikke Heerskop. En die komen dan straks bij de onderste tonnen. En binnen derde nog skippen tussendoken. Want ja, Jeroen de Vos wil natuurlijk zo volle mogelijk orenskoetsjes tussen hem en Sikke Heerskop hebben. Want dat jouwt een moen wat meer lucht. Ja, en lucht op het eind van de tunnel. Maar ik corrigeer mezelf in de zin. Maar het is toch... Ik werd Sikke Heerskop die vlak achter Jeroen de Vos. Ja, en Rob en Razen. De mooiste net tussen. En daar terug onderhelpt hem heel moeilijk. En is Walter de Vries het ermee eens. Want ziet het zij in de 2 scheepslengtes of 3 met Sint-Wurg. Ja, nou, we zeggen geen restelwages. Maar dan is het toch Sikke Heerskop weer waarom. Nou, ja, er wel wat protesten. Maar ja, er werd wel debatteerd over en weer. Ja, oh, wow. Ja, redenvlagen. En wie krijgt het protest? Ik jij een fluitje. Waar is de umpire? Het is... Oh, en dat hier toch net hoeden. Nee. Ik liep op mij dat Walter de Vries daar de fout in ging. Maar ja, dat... we zullen wel de protestvlagen. We zullen wel waar straks een rondje draait. Walter de Vries jaren krijgt terug dat hij het protest krijgt. Ja, en dat hier toch net hoeden. Hij hier... Ja. Nee, dat is jammer. Dat is spietig, want hij weer wel in een onval. Hij dacht, ik sjug een gatje in de tussen. Of hij vond dat Sikke er net tussen mocht. Ja, dat maakt het voor Sikke Heerskop weer wat noffelijker. Want dan is hij degene die ertussen ziet en hem onvol kwijt. Ja. En voor hetzelfde rekkers eruit miskeer. Ja, dan wordt het nog minder. Ik denk dat bij Walter een combinatie geweest is van, was het ook correct zei, dus hij vond waarschijnlijk dat dit man er niet tussen mocht, zeker Heerschop. En hij wisselde dat er niet tussen mocht. Maar ja, omdat het zeker niet goed onder Helikoer tussen zijn eigen manoeuvre. Looit dat gat er en dan wordt het aantrekkelijk. En dan, op dat moment ben je even wat aan de agressieve kant op de... Ja, dan we zullen even zien wat er aan barren. Ja, ik denk Walter de Vries vond dat hij er misschien net tussen mocht. We zullen ze onroppen. Maar dit is met Jeroen de Vos. Dus en die ropt hem duidelijk aan. En dat doet zeker helemaal goed. Ja, en die gaat er, maar dan zit Walter de Vries er dichter op. Ja. Of hij hier jij erop sturen maakt. Of helemaal del horen. Ja, je denkt hij dat het kan. Maar ja, dan krijgt zeker ik alweer gang. En dan wil hij ertussen, maar hier het. En ik juist een twijfeling. Zou hier er nou trots zetten? Net volgens mij hier er dan. Ja, kerst het moeilijk zien. Maar hier de trots zetten, hier er net volgens mij gewoon achter Del stuurt. Maar hij ging weer waarom in de manoeuvre. Had er het roer consequent aan lei drukt hier, dan hier er waarschijnlijk achterlangs in. Ja. En op de umpire dan wil het niet optreden hier, dat leer ik maar weer even niet min. Maar hier er in ieder geval misvaart. Ja. Het is nog een wonder dat zeker je roer heel bloed. Ja. En dat is wel mooi, want als je zo in het kampioenschap eruit rijdt, dat is... nou, waar wel alles heel is, dat is bij vrouwtje Ozinga. Die had nergens les van. Het liep ik dat de wien een beetje stabieler worden is. Wat minder vlagen. Ja, het is ook wat rustiger worden. Het zou eigenlijk wat harder beginnen te waaien naar de een van de midden. Maar het is op dit moment wordt het stiller. Nou, laten we eens even de eerste 4 van neemt. De laatste tonronding, de bopperste ton, hak het aan hoer. Ron Sieper, daar kwam er nog als 6 omheen. En het weer Sander Wietse Heerskop, 8 Uldeswagen, Jorgen Tom Brundel, Sinje Jaap Hofstee, Alwe Jilles Bandstra, Gele Tadem op 12e, Tredje Florian Zwart, 14 Klaas Cupeers, 15 Gerrit Huisman. En als allerlaatste, ze krijgt nog in de top 3 de eerste wedstrijd hier op Lemmer, Marijn Alstoren. Ja, nou, een listje eromheen en thuis opheng je succes. Ja, mooi wordt het net. Stageportret. Ja. Helemaal vrij. Wat een enorm gat. Ja, prachtig. Nou stielt ze me heel mooi uit, hè, want dan kerst altijd die maximale snelheid gebruiken. Hoeft nergens op of om te sturen. Dus let maar in de skip. Komt altijd goed. En dat werd dan toch niet eens mooi om te zien dat de wilde Wietse, zeker Heerskop, meer snelheid ontwikkelen hier in de Vaardewiense rek. Ja.
Het ene scootje Wolkhudder in het Vader Wiense rek. Wel uit dat aan douwen. Ja, ik ken maar de stand van de mens lezen. Hè. Je kiest soms, ik kan nog verschillende dingen lezen. Hè. Die ene skip blijft wat verder achterover, bewust of onbewust. De skippen die wat kanter in de kimmen binnen, dus wat fjouwe kanter van model ben erin over het algemeen een beetje hudder voor de wien. En nou hier Sikke natuurlijk ik heel duidelijk de linkerkant van de baan kozen. Van uw positie besjongen. Dus die heeft vermoedelijk ze daar meer druk gesjoend. Onkomen gesjoend van oude Island maar. Meer druk is meer wien. Meer wien, ja, sorry. Ik verdwaal wat die Sicile sterven. Terecht dat meer gecorrigeerd. Maar daar heeft ze wat meer wien gesjoend en daar ben ze inzakken. En dat is waarschijnlijk ik geweest. Dat is wel een bewuste keuze geweest waarschijnlijk. Nou, en daar zitten wij erachter op dat schip. Het Ja. voor jonge Jasper. In het Lietse hakje. Ja, dan net in dat paleis rechts, maar in dat linkse hakje links. Het strafhakje, dat blauwe hakje erachter. En vrouwtje, denk ik, daar maakt net het tegen. Wij gaan weer over Troddewien. Ja. Mooi boppen de vloer draaien. Ja. Ja, dan kerst hem uitkiezen. Hè? Ja, dan kan ze met chickies een mooi krek boven. Zodat Atterwing draait, dat ze altijd tussen kunnen boeien en hun tegenstanders blijven. En als je staat als voorlijst, dan heeft wat tijd om die positie te kiezen en om nooit te denken, dan dus tactisch is alles goed. En zit er middenin en dan moet heel snel beslissen. En dan krijgt hij maximale snelheid buiten, omdat als skip bij die in de buurt zitten, dan wordt het tactisch zo'n moeilijk verhaal. Dit is eigenlijk gewoon ABC-varers die de posities van de jonge jas beslist. Nou, die horen kan nooit dichterbij hem komen, want dan komen ze nog dichterbij en krijgen ze nog volle meer les van de uitschietende wien. Dus hij heeft alles onder controle. Daar hast natuurlijk een bult onervaring. Dat jaren we nou joh, het ook wel weer. Maar binnen dan ik nog wel eens skippers of scootjes die daar eens even bellen of vregen je. De wereld. De wereld. Hast wachtlist. Ja, nou, zo gek is het niet, maar dat wil ik geregeld bellen. Ja, zeker. En wat door staan? Je stikt mooi als... Soms wel, ja, soms wel. Actief, hè. Je zit dat nou ik altijd nog een bedrijf natuurlijk, dus ik kon niet meer bedrijven stillezen, maar ik probeerde dat altijd wel te doen, als mensen de behoefte aan hier. En, maar ja, goed. Wat vaak het probleem is dat je kan niet in één dag een schip wat niet mooi komen kennen in de beleving van de mensen die erop zielen helemaal verhoren. Dat lukt niet. Zielen is gewoon een van de meest complexe sporten die er op de wereld bestieren. Dus het is altijd een hele compositie die goed wezen moet. En ik mis daar één onderdeel uit. Of wat niet goed dient of krijgt niet goed genoeg, dan hebben de rest van die onderdelen die wel maximaal binnen, hebben ik plotseling volle minder rendement. Dus het is altijd heel moeilijk, dat heb ik nog wel leerd in die fase dat ik nog zelf niet meer ziel, om een skip terug middel van een peer onwijzing echt op snelheid te krijgen. Dat lukt je niet. Daar moet je echt langer mee bezig zijn. Om dat ik oor te brengen. Ja. Hè? Dit is natuurlijk... Dat is het punt. He, je praat vanuit je eigen beleving over zielen en die mensen zitten via mijn hele beeld van zielen zitten op dat schip. En je moet die dingen die je graag verhoren willen of die zorgen die misschien beter kennen, maar je op de juiste manier vertalen kennen. En dat is nog wel een vak apart. Wielse vrouwtje Oorzinga Meijer, iets er natuurlijk van achternaam, maar Hoyt Siep Meijer achterop hier voor de derde keer om de bopperste tonnen draaien. En dan weer wij weer even nieuwsgierig wat erachter gebeurt. Want daar is nog wel even de aanval. En is dit Ulbeswagen net. Om de kleur van het scootje wel. Ja, de Waaksdom. En er reert protestvlagen. En die is Sjensikke Heerschop. Oei, toch of net? Of zit ik nou al wat verder achter in de wedstrijd? Nou, ik denk het wel. Dan ben ik nog heel benijd. Dan maar even de camera. Wie dat protest Sjensikke Heerschop. Afkaast door het Sjoen. Kom maar hier. Ja, het protest is van Ulbeswagen, het Sjensikke Heerschop en de umpire had correct duidelijk maken dat wat helemaal onbelangrijk het Sikke Heerschop hartstikke verkeerd ziet. Oei. Nou, daar is Sikke het helemaal net mee eens. Dus we zullen even zien wat die hier doen. Die meidje, die draaien nou een rondje, dus die accepteren een straf wol. Ja. Maar dan ben ik heel benieuwd wat Ulbeswagen doet. Want hij had al duidelijk maken dat als het helemaal onbelangrijk hij onder oren Sikke Heerschop uitskekelen is van dit kampioenschap. Dus als hij dat protest terugzet en dit rondje accepteert, we zullen eens even zien.
Ja, nou, we hebben het hier dus over de koprenner onder oren in het klassement. Die Ulbe Zwagertje komt. Nou, waarom hij hem dan uitskekelen wil, weet ik dan ik net. Dan ben je misschien ook nog wat oude veters. En het is, we beginnen nog eens even in Sjen. Want ja, dit kan heel bepalend wezen voor het kampioenschap douwen. Ja, Ulbe Zwager, oer bakboord, hard voorrang. Zeker Heerskop vindt dat hij de voordeel krijgt. Hij krijgt wel een vlaag, Ulbe. Ja. Dan moet je net echt van je koers afwieken. Hij stuurt hem nog wat op. En dan stuurt er hem. Oh ja. Moeilijk te zezen. Maar ja, de umpire zie je er echt duidelijk bij. En die is eens een keer op een hand van Ulbe. Daar had er de meeste strijd nog mee aan. En die vindt dus dat... zeker fout zie je. Nou, het klassement, moet je er op de kop zetten. Ja, maar waarom doe je dat? Wat ik wat nou zeggen. Zeker daarachterlang komt hij op bak met waarom dan met Ulmo uitwikken. Ja. Dat is toch heel bijzonder. Ja, daar kerst hier een ongezouten mening aan. Dus dat voor 6 jaar. Dus, Dit is echt jammer. Dit is jammer. En dan zit de Ulbe Zwager, Samar, op het derde plak nou, of vierde plak. Want daarvoor zit natuurlijk nog de Eeltje Twa en de Grietje Obers en de jonge Jasper. En dan komt er toch weer hut opzetten, hè, Ulbe Zwager. Ja, dat zou je in het begin van de wedstrijd al. Dan moest net de volle man krom knoeien. Want dan krijgt hij een tegenstander. In ieder geval de nummer 3. Die krijgt juist de kans om dichterbij te komen. En ik net vergeten, hier de Ale die joert. En dan deze tweede wedstrijd op Lemmer voor de meesten die letter kwamen binnen. Want we hebben al een wedstrijd haaien voor. En toch deze Ron Sieperda, zoon van Peter Sieperda, ooit in IFK's en SK's zielt. En Omke Allard, die ik in beide klassen rondzield had. De tweede generatie Sieperda, die hier eens een keer mooi voor zielt. Ja, mooi. Met jou de burger. Ja, en Jerre is wel, de wind zit er net in. Hebben we begrepen. Nee. En dan hebben we het over de situatie tussen Ulbe Zwager en Sikke Heerskop. Sikke Heerskop had een rondje draaien matten en shirt nou een aantal scootjes. En dan valt het nog daar, hè? Ja, uiteindelijk hebben ze dat snel dingend. Want er zit maar één tussen, nice. Ja. Het is alleen maar Ron Sieper daar. Ja. Dat is wel knap. Ja, kan je ook op oefenen, hè? Ja. Hij is er misschien ook wel dingetje. En hier sjurgen bij de woesthonden. Ik een reden vlagen. Nou, dat is wel gezellig, joh. In de SKS kennen we de grienende vlagen. Ja. En dan moet je ze troszielen en dan kerst 3 punten accepteren. Hier hebben we het strafrondje. Wat had die vak waar? Ik zou persoonlijk zou ik lauwen voor een strafrondje gaan. Ja. Dat is helder. En, ja. Want de beste mooie grienende vlagen, haast degene die hij benadeeld had, nog heel tijd voor die, hè? Of die kent die nog heel erg hinderen in een hele wedstrijd. Ja, ik dat. En het is ook een soort met van... een soort schuldbekentenis. Dus het verheldert niks van een protestsituatie eigenlijk. Hè. En dat heeft mij, als het een strafrondje dus, dan is het protest oer en dan is het kleed, dan heeft hij straf gekregen. En of er met onvaardig is gebeurd wijze, dan is het ooit. Maar dat is een normale boordsituatie binnen, dus de strafrondje, dan is het oplost. Oplost en kerst op nij beginnen. Ja. En dat is met die griene vlagen net zo. Dus dat is, maakt het niet echt helderder. En het is tevens in de jurykamer een soort schuldbekentenis. Dus het stiesel begint al achterin. Ken ik nog misbruikt worden als het Woltros zetten wordt. Want dat is dan, dat hebben we nog bij het vinger en Sjoen. En dat is hier in principe, ik zou zien, je vindt ze zei van ja, het wordt een strafrondje draait. Maar ik vind dat ik er zoveel hinder van hoorn of materiële skeer, dan kerst hem ik alsnog terugzetten. Dus er zijn mogelijkheden. Maar ja, dan best wel in ieder geval die chinstander kwijt voor die. Ja. Heel zoals hier weer heel dicht op elkaar bij de Wopperstad komen zeggen. Dat is de Lonneke en Gerrit Huisman. De Lonneke mat rond te krijgen. En dan is het maar te hopen voor hun dat er niks meer op bakboord aankomt. Maar het lijkt dat zij helemaal in het achterveld zitten. Makkem gaat een beetje ophellen. Die is weer een paar scootjes voorbij. Maar er gebeurt Joert Wegenaar hier op de Lemmer. De inhaalwedstrijd
van Sleert is dit. Waar het trode wienskiftingen en het onwaar net trok in koer. En als deze wedstrijd zield is en we beginnen morgen wel gewoon zielen, als het nou lijkt het is waar gunstig, ja, dan hebben we toch alle zo'n wedstrijden zielen kennen. Ja, dat is knap. Het liep aan het begin van de week liep het een heel groot avontuur te worden. Maar als het morgen dan ik teruggeeft, ja, dan is het toch heel goed afgerond. En de organisatie is ook heel soepel met de omstandigheden. Dat is mag ik wel eens zijn worden. Ja, want nou, in een wedstrijd lieten je de hele week. Saskia Westerhof, mooi consorten, want laten we dat voorop stellen. Dat doen ze ik mooi een hele ploeg. En die ben van Maas betiet, van het Palavero. En dan gaan ze Juwe dus 5 wedstrijden leiden. Hè? Ja, het is een enorme klus. Ja. En elke start en elke baanverovering moet je wel heel geconcentreerd op letten. Of het nodig is, zo niet, zo ja. Ik vind het knap, ja, dat je zo'n hele dag lang die concentratie beter horen kennen. Want ja, dat is ik een sport op zich om een wedstrijdleider te wezen. Dan moet je met alle regels, alle dingen rekken houden. En LP valse starts erbij. We zeggen dat je bij de A-klasse al, maar ik in de Elitsa, ik weet het net hoe in de C en de B. Nou, dan heb je heel wat starts hoor. Dan, Ja, dat is heel knap. Wat dat betreft, ik heb juist even op een startskip stingen. Ze is heel resoluut en helder in dat soort zaken. En daar werd ik heel snel anticipeerd op draaiende wing met verschoven van boeien of gewoon helemaal het zielen letten hebben van de week een keer jongen. Ja. Dat heel resoluut erin. En daar hebben we weer iemand die in de fout gong is. En dat is Marijn Olshoorn. Ik dacht al dat hij gewoon hoe Stubert op aankwam. En Gerrit Huisman hinderde. Nou, ik maar een rondje. Ja. dat is hartstikke mooi. We hebben heel wat rondjes draait. Het ken je Rick. Ja, dat is ook wel mooi van op in de baai zielen. Er is ruimte zat. Nou, dan moeten we maar even eens een keer een kijkersvraag lanceren van... Kijkersjoggersvraag. Waar is de jongste skipper in de IFKS A-vloot? Wij weten het je net. Dus IFKS of hashtag IFKS Njontje. Of wit afgekut wordt. Dat is meer op de hichte van de leeftijd van de skippers. Wat voor opmerking is dat, Craig? Dat kan alle kanten op. Nou ja, nevens me is het Arjen de Jong van de Grietje Obers. Volgens mij is dat op dit stuit in de Grutte A de jongste. Ik zit nog even alle skippen bij Del te gaan. Nou, Tony Brundel is het zeker net. Nou ja, ik weet eigenlijk haast voor zeker dat het Arjen de Jong is. Nou, Jilles Bandstra is ik nog net zo oud, maar... Ik heb geen idee. Ik heb geen idee wat het Arjen is. Maar ja, zo moet je kennen. En vertrouwen op de expertise. Ja. Van Afrika. Ja, en dan zitten wij ook even te zien van hoe lang het nog wordt ongeveer. En nou, dan krijgen wij ook al antwoord op de joggersvraag. Arjen de Jong, nou, zijn achternaam had er mooi de Jong, Ja. is 22 jaar. Nou, dan Ben je wel echt de jongste. ben je wel de jongste. Ja. Dat is ook het mooie verschil. Hè? Je kent heel lang wannen en je kent er ook heel jong aan beginnen. Maar dan ben je nou alweer, krijgen we alweer orenberichten. Dat je Gerrit Huisman, daar is de orenskipper, die is ik nog heel jong. En die scheen 20 jaar te wezen. Nou, we Oké. moeten maar, we horen hem jiepen. Ja, dan bloedt het er niet. Dan laten we nou even naar de wedstrijd tegen want daar is zeker Heerskop. Die is alweer de Alen voorbij. Dus die is alleen nog een plakje on Ulbeswagen kwijtrekken. Nou, dan heb je dat bijzonder vlot in. Ja. En dan ben wij ook benijd of Ulbeswaga de reden protestvlagen uit het wandhellen had. Want ja, dat Hienwitse krijgt ik hoor. Hij moet hem terugzetten. Ja. Oké. Ja, ik meende eigenlijk dat ze hem dan in Helling moest hebben schade, maar dan ben ik dus verkeerd informeerd. Of heb ik het net goed lezen.
Dus dan wordt het inderdaad ook nog een thema. Wat doet Ulbe? Gaat hij echt zijn concurrent proberen uit te schakelen voor het klassement of gaat het op het ziel nog komen letten? Hij heeft wat dat betreft nou het heft in handen. Nou, even een mooi oerzichtplaatsje en ik even de verschillen. Het is al Jeroen de Vos die al een mooi gatje slaat uit daarachter. En dat geldt ik voor de go, zoals je wel je de Grietje Obers daar, dat witte tuig. Maar heel vier vooruit is het de jonge Jasper met vrouw Jozinga. Ja, frappant hè, dat het in zijn kortschap voor iets zulke grote verschil tussen die skippen komen kennen. Terwijl Van Mooien Blauw het de hele tijd, of tenminste direct na de menu de eerste wedstrijd Blauw het de hele tijd om elkaar kleven. Nou, dan hebben we nou de bevestiging waar de jongste in de A is. En dat is Gerrit, die is in die 20 hier. Dus dat is de jongste skipper. En Jilles is 29 nog krijg je een 30. Maar dit belooft nog heel wat voor deze jonge skippers in het Scootjesiel. Ja, die kan nog heel erg mooi. Ja. Moet ze er wel zin in houden natuurlijk, want het is wel een hele investering en om tijd en om geld. Maar in principe kunnen ze samen 30 in mooi doen. Ja, want dat zeggen we ik al een Vonger Talsma. Hè? Als je nog maar krijgt hier in de A-klasse. Hele mooie, nou, vlotte carrière. Mooi de snelle jonge Jannie Boppen. En dan hier, zou je er, ja, het is meer wat te druk, het is meer wat te volle. Misschien letten nog wel eens een keer. Ja. Ja, ik heel bijzonder. Ja. Maar waarschijnlijk wel een hele bewuste keus. Er zijn niet volle dingen die belangrijk zijn als Scootjesiel in het leven. Maar toch misschien een peer. Dus ja, daar jou je dan de voorkeur aan denk. Ja, je werk, je hebt je gezin. Ja, soms past het er niet in. En dan kun je maar beter, denk ik, dat is dan, als dat ze is, wat Craig zei, dan kan je maar beter deze keuze maken. En niet het heel van, want dat is niks. Dat wordt altijd een teleurstelling. Zet het al even een peer hier in de ijskast en kom dan later uit. We hebben kleer verbinden maatschappelijk jongen, dan komt dan maar vol energie weer om. Want tussen beiden griemen, dat wordt meestal een teleurstelling. Zeker had je de wen binnen om het maximale te leveren. Dat, ja, het is wel jammer. Denk ik vooral voor hunzelf. Hè? Ja. Maar het is ook een mooi schip en die had ik echt in die vloer thuis. Dus zonder dat ze een schipje in de kant ligt. Ja, want nou ja, ze houden hem gewoon in de familie. Hè? Ze hield net een oor op. Nee, ik denk dat ze... net een keer, denk ik. Dus, ze ken ik wel, ja, misschien is het alleen maar hooi of een in het voorseizoen. Of naar de simmer heen hier op Lemmen dan nog de Roekenpaalrace. En dan hebben we het statenjacht. De Friso heet het leuk, hè? Ja, de Friso laat hier voor het Woudagemaal. En dan zal daar de commissaris van de Koning aan boord zitten. In elk geval komt hij morgen om de skippers te huldigen in de A-klasse, in de kom. Ik zou zeggen, als je dat nog nooit mooi maakt, kom even de Lemmerta. Wel even de paraplu misschien mooi morgen, maar dat is altijd in een grote explosie van vreugde en feest van de winnaars die dan door de sluis in de kom komen. Nou, wat Jim op het starteiland had, dat is daar in een grote gekkenboel hier in Lemmer. Ja, je kent dat publiek mooi zien dan ook. Dus, Ja. het is een soort arena, hè? Ja, precies. Zo'n Colosseum-achtige arena. Er staat er bovenop en dan schuift van bovenop naar beneden. Dat is een prachtig gezicht. Ja. Nou, dan hebben we hier de gladiatoren. En die moeten er nog versielen. En de jonge Jasper, oh nee, dit is Tony Brundel. Die zit er wel aardig. Die komt toch ik weer wat niet voor. Ja, En de Alen. ik had het meer van verwacht eigenlijk. Het wordt toch best wel aardige slagen maken. En Tony had een heel wendbaar skip. Dus ik ziet mij mijn versissingsvermogen ziet ik helemaal verkeerd. Hoezo kennis? Die is ik naar Simone luisteren. Ja, en dan gaat het ik fout. Ja, ik luister altijd naar Simone. Ja. De jonge Jasper, die leidt nog heel tijd voorop. Daarachter de leider op dit moment in het kampioenschap, de Ilkje 2. Nog een heel eind eronder, maar voor hem is het volle wichtiger. Waar zit mijn grote concurrent? En een van de concurrenten is Ulbe Swaga. Al zit hij nog aardig wat punten achter, maar gelijk in punten staat ontnota zeker Heerskop. En die bij Weven kwijt, die had een orenslag maken. Ja. Die is even in beeld. Die zit er. Oh, daar. Die had een hele orenslag maken. Nou, Ik ben benieuwd.
Want die zit er dan ik alweer met de alen ingevuurd. Dat komt al hier dicht bij elkaar. Vrouwtje wel zeker, ja. Ja. Het werd er in de spuigaten eruit. Ze zitten dus toch nog wel Ja, maar de waring terug het wetter heen. Dus er zit nog genoeg wien. Een mooie eerlijke wien lijkt het mij. De geluksfactor is net heel groot. nee. Hoe pakt de slag van Sikke Heerskap uit? Hè? Helemaal rechts in beeld. Dan wil Arjen de Jong, ik oers trodde wien jet. Met even bij de bovenwijze tunnel leidt, dat hebben we eventjes net in beeld. En daar is de Ilkje Twa. Die had hem toch loslitten, hè? Ja, het toch lang. Is dat verstandig? Nou, we zullen straks zien. En het is toch wel nieuwsgierig, want Ulbes Waga maakt die slag dan weer nog volle vierde terug. Ja, en die het er wel aardig wien. Ja, wil toch de Ilkje een aardig handje horen, maat, hè? Als we dat nou zo sjurren. Ja. De elke luie bakboord die moest delen houden. Dat betekent automatisch dat de stuurbootles in de schip een beter krijgen. Dus ja, is dat straks in de volgende slag het ik weer zo. Ja, dan komt Ulbert dan nog heel dichtbij met de wagens op. En het hem geen litten, dus de kans besteedt. Ja. Hij hier op afstand maar verdedigen kan. Dat zoek in deze fase van de wedstrijd dan juist wel doen. En net wat ze in het begin doen op elkaar schikken en de elke op elkaar draaien. Ja. Dat weet het betekent. En nou moest het wel doen. Want nou is het eind toch in zicht, neem ik gewoon starig gewoon. Zal misschien nog 1 keer op een del gaan, maar dan hebben we toch wel de finish. Dus dan krijgt echt wel verdediging in. Ja, ze zielen nog lekker lang terug, hè? Dus, we weten net hoe lang, maar het zal nou straks denk ik wel nog 1 keer onderwijs naar de boppers te tonen. Veel ze hier de jonge Jaspers joggen. En de Ilkje, ja, had er nou wel wat mee gong weer. Ja. Steekt nou ik weer wat hegen. Had vang je niet een lest. Nee, Dat is ik een voordeel natuurlijk. wat dat betreft hebben ze wel de goede slag gekozen. En hier een aardige voorsprong, maar daar hebben we Ulbes Waga ik alweer. Hoe komt die uit dat slagje? Hier zullen ze grif achter Delmatten, want die looi ik een hele lijn voorop. Ja, en als die weer voor de Ilkje komt, dan is hetzelfde verhaal weer. Hè? Dan is Sikke Heerskap en de Ilkje Twa weer precies achter elkaar aan. Ja. Tje, Sikke Heerskap, of Ulbes Waga, maar het zuiver al een beetje deel sturen op de Grietje Overs. Nou, dat zal nog makkelijk kennen, maar hij komt er dichtbij in de buurt, hè? Ja, ja. Ja, hij heeft er aardig mooi hand. Daar eerst door Stjurbetal in die hoeken. Ja. En dan komt er direct wel een redelijke druk mooi. Want daar ziet Nies krijgt nog een heel groot gat tussen. Nou, dat is echt volle lietse worden. En hoe komt hij dan uit met de Ilkje Twa? De Waaksdom. Concentratie. Zo'n rink achter erbij op. In de gele t-shirt. Ja, nou valt er weer een beetje fut. Bij de Waaksdom. Dus even zien hoe dat nou uitpakt met de Ilkje. Het is sowieso rustiger, hè? Zie Ja. maar eens een keer hoe stadig deze manoeuvre van de jonge Jasper gaat. Ja, ze kent permitteren, maar Ja, en dan zie ik dat er een beetje goal was tegen nog van die wien van zijn pas. En de druk, af de wien is er niet meer. Ik zeg elke keer druk, maar de wien bedoel ik er mooi. En dat het schip dan echt begint te slingeren, hè? Omdat de wien in de zeil net stevig genoeg onderdrukt om het schip een beetje stil te houden, rustig te houden. en dan worden we even, ja, daar is Ulbes Waga. Op bakboord. Nevens mij is de Ilkje om het aansturen. Ik weet het net zeker, maar dit kunnen we even zien. Ja, het is Ulbes Waga. Die gaat hier naar het derde plak en is Ilkje Twa voorbij. En, ja, ze zijn het al. Dat is Sikke Heerskap. Als die nog op hetzelfde plakje bleun is. Die bleef dan... het gotsie wordt eens keer beperkt, maar een straf rond zien nog. Hè? Ja. Ja. Nou, even zien hoe dit uitvalt. Draait de Waaksdom snel genoeg om de Ilkje onder controle te krijgen. Ze krijgen na deze draai wel direct een beetje
wien in de zeilen zetten zien. Dus men krijgt hoe het komt de Waagsdom nou op gang. Ja. Om zijn positie ten opzichte van de Eelkje. Ja, want straks komt de Eeltje 2 op bakboord doen en dan gaat hij weer voorrang. Ja. Ja, en we zullen toch de Waagsdom heel langzaam draaien. Hè. Moet ik al horen, nou en al horen. Ja. En dan zullen we toch dat Jeroen de Vos geen gekke dingen doet. Hè. Nee, die gaat mooi zijn gang. En ja, Arjen de Jong, die moet ik oppassen. Want ja, die, toch dat er hem al bezielen komt, maar die komt er ik nog wel. Die moet er wel een paar extra klappen maatje. Wiels nou toch de zet even een hele mooie vlaag krijgt. Volle heger ken. Ja. Het is hier nog net uit eten. Nee, en dat valt mij nou krijg eens van de week waar het de hele tijd hut op Ichtenbreg. En toen waren er 2 keer de wedstrijd te Waagsdom. Maar Joert zit er toch echt niet zo vol. En nou schilt het toch ik sta er gewoon naar voren. Ja. Dus dat van alle markten thuis is maar. Dat is prima. De Empire die shut dat gevaar Ja, al. en Ulbeswagen die gaat al jaren door wie niet denkt dat hij de tunnel heli kent. En die dan draait mooi op die het voordeeltje 2. Empire die shit er al bij, die roept het gevaar. En Ulbe roept de umpire. En Ja, maar ik ging op de geen risico's. Nou, prima de luxe. en nou, maar we even zien, want hij krijgt ik minder wind van de Grietje Obers nou straks. En kan ze dan de tonnen redden. Ja. Dat wordt heel nieuwsgierig. Het is de Eeltje ik die er doorheen het trein. Die had volle mee gang. Ken Ulbe op die hecht te pakken. En die krijgt nou een heel soort smarrige wind. We zien nou de fok. Ik wat invallen van de Waagsdom. Ja. Dit is even spannend. Het zit in elk geval heel dicht bij elkaar. Het glokje, de Grietje Obers, die zag het al. Ja, die Dat- kent eromheen. Hè? Ja, dat scheelt. Had er nog gunstig genoeg om te beginnen. Zeg eens even, voor het vaarlieken daar, het kilt het al. Maar het liep het al hier voor eerst goed te gaan. Ze hebben nog gong. Maar Arjen de Jong die moet ik oppassen. Ja, Pak los. Ja. Vaklos en Eeltje moet ik op de onderkant wezen. Net te dicht erop. Geen risico's. Nou, houden eens even stil. Dat gaat al hier goed. Het Door gaat al achter hier je goed. adem te hellen, man. Zo spannend is het. Nee. Hoe zit het erachter? Want daar is Walter de Vries ik alweer. Die zit er ik weer. Nou, de rondje-draaiers die hebben het snel dien. Ja. En Tony Brundel. Tony Brundel. Die maakt het, mijn voorspelling, toch een beetje weer. Ja. Want hij jaagt je goed ervaren met dit soort rakjes en dan komt er ook. En Ja. het werd ik wat stiller. Misschien dat ik helpt voor het liedje Scootje de Gasper. En dan zit er voor Jeroen de Vos. Ja, dan weer een scootje tussen. Voor zeker heerschap. Ja, want het is nou tellen. Ja. Maar ja, kan hij ze erachter horen. Want, en Jerre is Walter de Vries. Maar ja, die draait op bakboord. En Matt Sikke dan op die maai draaien. Bij zij op die Trodewien. Of gaan ze erachter del. Ja. Sikke die draait er achter. Ja. Dan zit er weer een scootje tussen. Ja, nou, Ik ben benieuwd hoe dit uitpakt. dit kan nog wel eens punten worden hier voor Sikke Heerskop. En het is echt even rekening nou hoeveel scootjes er iedere keer tussen zitten. Maar ja, Eeltje 2, ja, die had ik al je concurrentie omheen. Ja. Maar hier, daar komen er nou weer volle meer over Sikke. Want het is echt Sikke die je zo langzamerhand verdwaalt in die achterhoede. Want alles wat van achteren is, komt er weer. Dit is zo'n Wietse. Ja. Die helpt. Ja. Ja. Help je je height of wat doe je dan? Ja, die denk dat ik hem wel voor zichzelf geeft. Ja, maar Roos krijgt er het skip net misschien volgend hier. Want hij zal op een wilde Wietse varen. Oh zo, ja. Dat zie ik nog wel mooi. Wat dilemma's. Nou, het is Wietse Heerskop. Die Die- ja. zielt rond de trog. En die rond ik op naar de tonnen. Ja, het is nog het kan nog heel spannend worden op de finish. Want ja, dit zaait natuurlijk dan niks. Je bent er dan net voorbij. Hè? Je zit een hersmekoor in het hele Wienserak. Ja, op zichzelf heeft deze man nog, die moet er nog kiezen wat ze willen om samen te zitten. Het is de vraag, hoeveel komt er rond te krijgen Jeroen? Ten En, opzichte van zeker. Is het toch de Ale die heel vierzak is. Ziet er samen mooi bij.
Ja. Maar, en de Utentus weer het weer eens wat. 7 bissen op die Troddewien. Nou. Oh, het is heel krap alweer. Ja, geen krek. Maar ja, hij had de ton nog net te pakken natuurlijk. Maar hij had wel een redelijk kankje. Dus. Ja. Nou ja, hij had een heel soort oefening kennen met opshitters. En Hij weet dat het. doet er nou. Ja. Ja. Nou ja. Makam die zit er vlak achter die mut vrij bloeien. Het handen vet nodig om vrij te bloeien, maar dan gaat het allemaal krijgen goed. Ja. Nou, daar werd ik weinig discussieerd, dus er is geen onduidelijkheid over hoe het over weer of het goed of verkeerd gaat is. En dit is de achterhoede. Mooi heel dal achterom. Het witte tuur, de KL Rijnoldshoorn. Ja. Ja, zo mooi. De eerste wedstrijd Lemmer. En weer het fluitje van de umpire weer. Is er weer wat gebeurd. En de finishvlagen. Dus zoals we al voor zijn, is het straks op naar de finish, naar de onderwinse ton. En dan wordt het rekening. Hoeveel skippen zitten er tussen? En nog maar eens een keer, ik het klassement. Het is Sikke Heerskop die zijn minste wedstrijd Santje punten had. En Jeroen de Vos maar 6. Dus dan, ja, dan kan hij maximaal 6 erbij krijgen als hij eindigt zoals het nou is. Ja, dan zie je al, dan hij al een heel gunstig uitgangspunt. Ja, dat scheelt een hoop stress. Ja. Hij heeft toch wat in de hoorn om zo maar te zeggen. Het is nooit zeker, maar Nee. zit je er toch iets comfortabeler bij. En meestal helpt dat wel mooi. Maar goed, maar ik weet niet wat morgen waarversissing binnen, maar ik geloof dat er ook wel wat aardig bries komt. Dus ja, je weet het nooit. Het moet gewoon eerst shield worden en ze staan niet vrij. Dus er kan van alles gebeuren, maar het is beter dat je dit hebt dan je er zelf wel achter staat. Dat is ook duidelijk. Ik bijzonder dat die KL ik niet dichterbij komt eigenlijk, Eelke. Hè? Nee, dat hij ik net een slag ophellert. Hè? Nee. Dat hij, nee. Het is, hij heeft vrije wien in principe. Krijgen ze de voorlezende skippen en toch komt hij net dichterbij. Nou, en dan op het Dwaarbrug van morgen er maar even bij te hellen. Het zal morgen hier nog aardig waaien. 5 tot zon en ik wat buien. Maar na een uur is in je dan zakken te wien een beetje, zakt hij wat in. En geven we nou een 4 en 5 mooi is een vlaag 6. Nou, dat kennen ze wel ha. Ja. En nou, ik zou het paraplu mooi nemen. Maar het lijkt ik nog een aardige dag te worden. Op een middag wordt het droeg. Dus Sowieso naar het dak. sowieso naar het dak, alweer, ja. Zo heet het in de kom van Lemmer. Of hier op het strand daarachter. Die kind ik prachtig zien de wedstrijd. Het is haast een, ja, we gaan krekkel horen. Een natuurlijke arena net er in de kom. Maar hier ik op het wedstrijdwetter, hè? Ja, dit is een prachtig plak. Je bent af vanuit het dorp ben je op de tribune om samen met de 7 krekkers in staren. Je hebt omgezicht door de hele baai. Er zit niks voor, er zitten geen rare hoeken in. Dus je krijgt alles. Wat dat betreft, zeker maar de spanning die nog in het klassement zit, is denk ik wel de moeite waard. Want Tom Brundel is er al tussen scoot. Ja, dit wordt nog een hele spannende finish. Boord on boord. Hulbezwaren, Tom Brundel. De Eeltje 2 zakken erachteruit. Die is aan boord met de Eeltje. En daar is de Grietje Obers. Die zit er in je lijn. Het is, ja, we moeten dan even naar de opstekker van de Hulbezwaren te gaan om te zien van waar er hier voorrang had. Ja. Ja, de Grietje Obers leidt niet meer vrij voor. Dat is geen van het uurplak de meest. En waar weer het er hier wat. Dit wordt weer spannend. Eeltje 2.
Loekt de Giek al helemaal in zoals we zeiden. Die wil Remy. Ja, het is Ulbe Zwaga die hier iedereen en alles in de achterkant zijn lid. En nou het tweede plak daar zielt. En daar zit Tony Brundel ik tussen. En ja, hier verhoord voor de Elkje 2 net in gunstige zin. Nee. Het enigste wat in zijn voordeel is dat hij de Grietje Obers erbij is. En die weer toch een heel eind voort. Ja, dan komen die snelle skippen er weer om. En dan wil ze iets ook mooi dood. Die stuurt er wat onder. Die maakt nou net de hut natuurlijk. Ze beginnen ze al wat te snel. Ja, nou komen ze er wel weer onder. Ja. Dat hier eens even wat letter in zetten, maar denk ik. Ja. Maar ze zijn nog vrij achter. Ja, maar de kerst nou net omheen gaan, want de vaast een klem. Dus ze moest erachter blijven. Dit wordt nog een heel nieuwsgierige finish. Want ja, ik deeltje 2 ken natuurlijk nog in een onval op Ulbe Zwaga. En dit zit nog maar mee te... Ken hij Trodewien? Ken de Eeltje 2 Trodewien? Ik weet het net. Ja, Arjen de Jong moet een beetje aansturen. Je moet vrij varen. Nou, bezoek je resultaatjes. Maar een hele risicovolle actie van Jeroen de Vos. Ja. Ja, dat is heel krap. System maar oprennen, heren. Ja. Bakboord, stuurboord. Mooi, zeker heerskop. Nou, er gebeurt van alles in dit laatste rakje. Ze bleven tot laatst gevaarlijk bezig. En er is maar één die nergens last van had. En dat is de jonge Jasper. En die schudt het mooi genoegen aan. Hoe er achter hun strijden wordt. Maar ja, voor vrouwtje meer de eer van het kampioenschap nog wat ophellen. Want ja, echt voor de prijzen doet ze net echt mee mooi. Ze zit natuurlijk wel op een 5e plak. Dus zou ik nog een 3e plakje willen kennen. Maar voor de eerste prijzen zal het heel moeilijk worden. Ze stiert op, nou ja, Ulbe Zwaga stiert met 20,8 op een 3e plak in het klassement. De Florian Zwart 21 op een 4e. En dan staan er treien steeds maar op 22 punten. Waarvan hier dan 22,9. Dat is Vrouwtje Oorzinga, Walter de Vries en Gele Tadema. Dus ja. Ja, er is nog wat van te vechten. Wils er toch weer een mooie vlaag in komt. Ja. Dus zeggen, ik werd buikens omkomen. Niet correct op de... Toen we de baai uitzegen. Komt er wat beweging, ja. Nou, voordat het wurg is, jou ik toch maar even de uitslag hoe ze om de laatste bopperste tonnen draaiden. Dat wie op de eerste plak natuurlijk Vrouwtje Oorzinga, 2 Arjen de Jong, 3 Ulbe Zwaga, 4 Jeroen de Vos, 5 Tom Brundel, 6 Walter de Vries, 7 Wietse Heerskop, 8 Sikke Heerskop, 9 Alen, de Alen van Ron Sieperda en 10 Gele Tadema. En 11e wie Florian Zwart, 12 Klaas Kuperus, 13 Jaap Hofstee, 14 Gerrit de Vries en 15 Jilles Banstra en 16 Marijn Olsthoorn. Just al wat mooie onvallen en hoe het uitpakt, Douwe. Nou, dat weten we nog niet, maar krijgen we toch te zien met bijen boven het Islamar. Dus die komen nog staan gewoon die bijbenden. Dan kerst ik een beetje sjen op het wetter, er komt wat kleurverschil. Dus je krijgt wie het even wat deed, ik qua wien en wienkracht. Maar nu komen er waarschijnlijk ik ben meer verschil in wienrichtingen. Want een bij die maakt het een enorme invloed op de wienrichting. Dus misschien hoe ze daarmee omgaan. Dus dat zal voor vrouwtje niks meer uitmaken. Maar die skip die haast eigenlijk alle keer om die jongens de tonnen kwamen. Kent wel een verschil maken in. En ze zitten redelijk uit elkaar in de slagen. Dus het kan nog wel eens wat wisselingen opleveren. Want dat is wel altijd mooi van zijn bui. Als die komt, als je aan de verkeerde kant zit, is het heel vervelend dat je op zijn scootje zit. Maar voor u, om de night te zien, kan het hele verrassende dingen opleveren. Of de meesten op een skip hebben er al heel betiet de bui komen, jongen, en die anticiperen er goed op. Ja, dan kan het heel wat opleveren. Voor die is het heel erg mooi. Zeker als je het nog iets willen. Ja, het verdedigen wordt iets lastiger. Maar het onvallen, ik kan meer perspectief ja, zitten. En daar zeggen we dat de Eeltje 2, die is nou weer hoe stuurboord. En die shut en de Tom Brundel luidt nou weer volle heger. En Ulbe Zwaga, die komt je straks links in beeld. Mat, ja, daar mat Eeltje 2 nog achter Jeroen de Vos nog achter Del. Maar hoe komt dat straks in die bakboordslag? Het zit heel dicht bij elkaar. Ja, en Tony Brundel. Die doet het net hoor. Die doet het net hoor, die mat erachter Del.
Dus, maar ik kan het wel zien dat het toch nog net uit is tussen die vier skippen. Kensa Scott op de... En Uldeswaar gaat eruit gelijk mooi. Die gaat in de verdediging. Ja. En alleen nog de Grietje Obers, ja, die denkt, let hun maar mooi hun draaien vluchtje. Als ik nou wat extreems doe en ik vaar helemaal naar die polderdiek daar. Dat kan gebeuren. Dat tegen ook zit. Dat hij een krek even wat naar links draait. Dat is hem echt heel rom onder de dik krijgt. Vrouwtje had hem direct heel rom. En even te slagen van vanmorgen. Maar van kort naar de midden. Hij is Ja. echt even heger worden hier wordt. Ja. En vrouwtje Oorzingermeijer steventje op de finishzone. En zij had de hele dag, vind ik, in les gehad. En zielt heel ontspannen naar de bovenste tonnen. Waar de finish cutter light. Daar is de finish skip. Schön, dus de wolk en ik een beetje. Ja. Ja, en dan zit gewoon de snelheid toch in skip, hè. Cristiano aan de baakstand naar beneden. Ja. Ook wel heger dat hij hem nou niet Ja. krijgt. Die zit precies in de vlagen. Om Ja. hem heen zit nou een donker stukje in de maar. Ik denk dat vrouwtje hem zelfs een beetje zield had. Zo Ja. gunstig komt hij nou in. Ja, zo lijkt het wel. Ja. Maar dit is heerlijk. Ja. Zo nou even voor. Dit verveelt ik nooit. Dit kan wel elke wedstrijd mooi dat wel. Zeker dat het om zijn reeks gaat en we helemaal met kampioenschap. Dus dan zeg je nou ja, het is wel vet saai, maar wel mooi. Jou er nog maar een stukje voor jou 5. Voor de toeschouwers is het niet leuk, maar voor degene die op het schip zit is het fantastisch. Ja, Jereb is al een voorschotje ontnemen op de overwinning. En dat ken ik gewoon. Want ja, je kan niks meer misgaan bij vrouwtje Oorzingermeijer. Mooi. Die prikt hem nou de finish. En hartstikke mooi zielt. En dat er 0,9 punten bij haar totaal van 22 bij. En strijd dan ik gewoon nog mooi om een podiumplak mooi. Ja, nou, mooie uitslag dan ik voor het klassement. Hè. Dan wordt het mooi, op meerdere plakken wordt het nog spannend. En nou wordt de grote apotheose. Tenminste, dat hopen we. Hoe volle plakjes zitten er tussen de Eeltje 2 en Sikke Heerskop? Want dat is belangrijk voor het kampioenschap. Ken de Eeltje 2 de Uldeswagen nog voorbij? Ken die nog Tom Brundel voorbij? Want dat is hun doel. En daar achterin is Walter de Vries. Die had een hele eigen slagkeersen. Die is heel nog nooit gemaald, de Zielt. Ja. Daar hier de waakzaamste pas een groot voordeel van. Ja, Ik kan nou net zien of dat nou Ikmessa is. maar dat is in ieder geval Injen die de Eeltje 2 erachter had. Het liep toch dat deze twee scootjes volle heen gelezen dan de Eeltje 2. En dat het, zoals het nou liep, het de waagsdom is van Uldeswaga die nou een onbedreigde tweede plak zielt. Maar we zullen het even afwachten. Ja, dat is moeilijk te zien. Zo. Het lijkt het krekker hij is hier op heen wien wat minder heeg. Ja. De Tony Brundel in de Waagsdom. Zeg hoe het die bak wat skippen Ja. aan het deur. Links daar in beeld de Eeltje. Maar dit hele witte tuig. En zij matte ik nog een eindje. Hè. Zij kan straks hoe bakboord op deze Skippendel. Dan wil ze er een mooie vlaag voor Tom Brundel komt. Ja. De wien herstelt zeg maar wat. En hoe vier ziel je terug? De Eeltje gaat nou door de wien. Nou is het straks nieuwsgierig. Hoe komt hij op deze twee skippen aan? Hij had voorrang. Maar hij zij genoeg afstand om voor hun taal te kennen. Voor eerst zielen ze rug terug. Ja, Tony die zou nou nog een keer terug de wing in kennen om een aanval op en de Waagsdom te doen en op... Daar komt de Eeltje 2. Ja. Hij zij voorrang. Dit is krap. Ja, dit is krap. Er wordt gewoon vierd. Er wordt gewoon een scoort vierd, nevens mij. Gewoon bij de Eeltje 2. En die houdt gewoon een protest, denk ik. Nou, de skietsruchter zit er vlakbij. Ja, en er is een vlagge. Ja. Nou, misschien Afke. Zit in de buurt van de Kemphaan. Oké, Afke die... Ik kon net goed zien wat de Zit er vlaag net Empire hier, hè? Maar ik zie geen protestvlagen hingen. Maar dus, dat liep voor eerst te kennen. Het, Ja.
Wij konden niet goed het jip te zien. Ja, voor het kampioenschap alleen nog maar spannend natuurlijk. Hoe minder punten ertussen zitten morgen. Maar ja, Jeroen de Vos zou het lever wat oorzien, denk ik. Ja. Niels Ulbe nou een hele mooie vlaag krijgt en volle heger sturen kan dan Tom Brundel. Die zal hem ik krijgen, maar had dan alweer last van de wien van De Waagsdom. En de Ilkje 12 liet hem gewoon, ja, die weet dat ze ertussen zitten, liet hem net gek maatje. Dus dat pakt de benedenkant van de finish. Een beetje romer varen. En dan zit daar alweer, is dat, ja, Walter de De Vries, Vries, denk ik. ja. Of is het, Nee. waar zit zeker Heerskop? Ja, nou, we hebben het schot voor Ulbe Zwaga. Die komt ik dicht in de buurt bij deze man. Die zit op het tweede plak. Die krijgt er 2 punten bij. Die komt op 22,8. En daar is Jeroen de Vos. En daar is Tom Brundel. Ja, waar wie nou eerst? Dat maar dan. Ja, dan had toch Jeroen de Vos Tom Brundel op de meet nog pakt. En dat is heel gunstig voor hem. Tenminste, Safir Zikkertje en Koer. En er zit al heel wat skippen tussen Sikke Heerskop en de Ilkje 12 van Jeroen de Vos. Ik tel er al 1. Ik tel er 2. Ik tel er 3. Toch wel heel slim van Jeroen, hè, dat hij niet het duel aanging met Ulbe en met Tony Brundel. Maar hem leegvaren, liet die snelheid houden en dat toch misschien wel een Brundel pakt. En dat scheelt hem misschien in het klassement een plak. Nog een reerde vlagen bij Walter de Vries op de lijn. Dus die maar we ik in de gaten horen, zien waar dat is. Brundel hier nog een vlagen volgens mij. En Brundel ik nog een vlagen. Ja. Dat wieltje in de Utentus, denk ik. En wij gaan even naar Ander Faber, want die zit bij een winnares. Vrouwtje Oorzinga Meijer, Lokwenske mij een oerwinning. Hast wel in de gaten dat die mij ja, weer een rol juist in het kampioenschap. Ja, ik hier wel, ja, dat wel. Dat we in ieder geval weer een paar plakjes stijgen in het klassement. Ja. Ja, want ja, nevens mij stie je hem nou vierde en stie je hem een punt als 6 efter op de nummer 1. Wat is er mogelijk, mooi? Eerste worden. Denk ik. Ja, is dat realistisch? Dat werd net. Dat lukte jou en ik. En morgen hebben we een beetje meer wien. Zo lijkt het. Dus ja, dat kan morgen wel weer. Waarom slaagt het Joert zo goed? Ja, waarom slaat het Joert zo goed? We zijn op tijd het wetter op gang, zelf stellen. En dat lukt al gewoon direct goed. We gaan 10 uur. Dus dan ben je heel ontspannen. En dan heb je mooi tijd om een plakje te zieken op de startlijn. Dus daar gaan we starten en dat lukt dan. 2 keer. De eerste valse start van de eerste wedstrijd, die valse start gelukkig maar. Want toen waren we helemaal fout. Maar die andere 2, die waren top. Dus eigenlijk is het dan een beetje een gevoelskwestie van alles valt in elkaar, alle puzzelstukjes. Ja, het klopte gewoon. Ja. Ja, die tweede wedstrijd, wie dat? Slag het toen ook alles? Ja, behalve een keer een boeironding, dat we de correct onder zien. Dat is een beetje jammer. Ja, je hebt hier de rond in principe. Ja, gelukkig hier met genoeg marge op een go van Arjen. Dus daar hebben we niks mooi voor hem. Baas nou ook van de dij van Juste, daarin haal je een minder dijhoorn, wat minder zielt. Ja, Oorsie is er echt heel mooi bij, Stien. Ja, als dit en als dat. Nou, zo werkt het net. We hebben juist gewoon een verkeerde keuze maken. Qua soil. Even zwaaien naar de fans. Zei de heid van vrouwtje Siet Meijer van Cels. Die steert te juichen. Ja, had je een dijoverwinning pakken, dan Meijer der van Cels van Geniertje. Nog een bommetje erachterhoorn. Maar die dij van Juster, ja, dat zit net in die holle van ja, wat als. Nee, zeker niet. Nee. We hebben direct zo van, toen we over de finish gingen, zijn we direct van, we weten waar het om leidt, qua waarom het achteruit zielt binnen. Doen we net Wessa. Want je hebt hier wat verkeerd hier? We hier net een reef en we hier een verkeerde vakken voor. En de berichten meen dat de wien zo juist een beetje aannemen. En dat die juist net. Verkeerde gok. Dan ben je verleden. Dat we mooi afsluiten. Je hem hebt won. Ja, je hem ronde 4 uit. Je hem doggen we mij in het kampioenschap. Morgen alles of niets? Tuurlijk. We zetten het er al. Dat is het al. Jeroen, Sikke, Ulbe, die kennen maar om de vrouwtje Oorzinga en Meijer tinken.
Nou, ik wil wel serieus mooi ervan. Dat wordt nou wel. Lokweeske. Dankjewel. En dan sjurren wij de laatste scootjes oer de streek om bij Lemmer. De tweede wedstrijd op Lemmer. Ik lees even op de aantal scootjes die we het ontnauwd hebben. Ja, er zijn meer binnen, maar wij gaan net alles noteren kennen waar er hoe de streek aan binnen. Maar het was dus duidelijk. Vrouwtje Oorzinga is eerste. Tweede Ulbe Zwaga. Drie Jeroen de Vos. Die doet hele goede zaken. Dan is het toch Tom Brundel. West die hij inderdaad nog voorbij ging in het laatste stukje. En Tom Brundel was dus vierde. Vijfde waard Walter de Vries. Zes Arjen de Jong. En ik heb nog geen gegevens binnen op welk plakje zeker Heerschap binnenkwam is. En dat is natuurlijk heel wichtig voor het kampioenschap. Nou, dat zie je een grif in Scootjesiel 2009. Want dat is jong weer op televisie. De gesprek met de winnaars. Douwe, hartstikke bedankt. Graag gedaan. En ik zie jij morgen weer, hè? Douwe. Nou, ontmoen en ontjoen op televisie.